Het is weer vrede midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat we erbij bent. De komende 3 uur een heel soort muzikaal vertier. We gaan gewoon gezelligheid creëren. Zo correct voor het weekend en dan de herhalingsjoggen. Nou, dan kun je lekker chillen op snijn. We beginnen als met een geweldig concert. Voorspel ik hem nou al even van G. Reinders. En die sil, die Frans in de Koornbeurs, met de bezuindere mooi muzikaal feest van mij. En wij gaan vanmiddag al een fabrioken. Oorlering is wat minder, want hij doet het nog één keer op tournee. En dan hoort het in ieder geval met de orkesten mee op. We praten aan zijn mij. Wat wel heel mooi en leuk is, waar ik weer een Miss Noorderwien. En die assisteert dus Joert achter de bar, maar nog een Miss. Maar stel je hem zelf eerst even voor. Hi, ik ben Celine, ik ben 23 jaar oud, kom uit Drachten en ik ben Miss Noorderwien 2019. En ik ben hartstikke blij mee. En waar is de boffrouw? Ik ben Jennifer Dijkstra, 19 jaar, kom uit Harkema en ik ben Miss Intercontinental of Friesland 2019. Nou, je had dus mij die in de finale. Wat verdij wie het? 14 april op Snij en het weer echt een heerlijke chaotische dag, maar wel heel gezellig. Oh, dan past hij hem heel goed in dit programma. Ja, eigenlijk wat denk ik. Maar leuke dag. En wie is de verrast dus bij de prijswinnaars, zie je? Ja, eigenlijk wel. Ik hier al signs niet van die orenvankers van, nou, we kunnen wel je achterblijven, want we winnen toch niks. Maar ik had net eens verwacht dat ik in de top 3 van Miss Noorderwien zou staan en dan ga ik hem gewoon wonnen en dat vind ik wel heel erg leuk. Ik vind het hartstikke leuk dat je hem er binnen. Wat hoort het verdijen? Maar mag toen nog weer, of je hem beiden nog weer naar oren contest daar? Of hoe zit het? Komt er nog een vervolg op? Ja, ik zit nu in het Nederlands traject van Miss Beauty of de Netherlands. Ja, we gaan met z'n allen hele leuke dingen doen van alle top Vince die er zijn hier in Nederland. En dat is, ja, ik weet niet wat ik, ja. Ja, maar had er ergens ik weer een punt op de horizon, dus denk van daar mag heen, daar maar we dan ik weer performen, om het zo maar zo te drukken? Nou, we moeten... Of is het gewoon een leuke tijd? Ja, dat Ervan genieten? Ja. Ja, heel veel oefenen sowieso. Ik wil echt nog beter worden dan dat ik nu ben. Ja. En kijken of ik Nederland, Friesland kan laten horen, zeg maar. Oh, daar ben ik helemaal voor. Je bent een hele beetje nog de gast. Je gaat straks of in de oren studio. We zitten achter de bar zitten. Hang around. Geef lekker zie je een plakje. Want ik ga eerst even naar de bazuin. Let je meer. Fantastisch dat je hem er binnen. Ik weet hoe dreigend het is om op vreed te mikken. Met alle baan, squalen en opleidings. Om zo'n grote groep bij elkaar te krijgen. Meneer de dirigent, ik dank daarvoor. Ja, graag gedaan. Dag Maarten. Hoi. Hoeveel mensen zit je nog? Ja, een stuk of 44. Ongelooflijk. Hè? Ja. Weet je het heel georganiseerd of niet? Nee, bij hun net. Nee? Nee, ze nemen al je vrij, hè? En hoe is het om met G. Reinders te werken? Ja, geweldig. Door wie al haast niet ontje neer, hè? Ja, een hele tijd, hè? Ja, dat is een hele tijd. Het is pittig dat hij nou zei, het is mooi West eigenlijk, hè? Ja, nou, van de blaasmuziek wel. Ja, dat bedoel ik. Ja, zeker. Nou ja. Misschien kan mijn moer helemaal goed dit optreden. Goed is best, man. Ik ga naar hem tafel. We gaan mij een heel soort zwitterpe hollen. De vleugel gelukkig in de studio kregen, G. Reinders. Wat een eer om u te gast te hebben. Dat meen ik echt, want ik ga jou heel heeg als muzikant. Versta je iets van het van mijn Friese gebrabbel of niet? Heel veel. Ja, hè? Ja. Want jou bent al heel lang onderwijs met korpsen en kom eigenlijk ook al heel lang in Friesland. Hè? Ja, volgens mij de eerste keer dat we speelden met de bazuin is 19 jaar geleden. Ja, ongelooflijk, hè? Speelden we 3 keer achter elkaar in de harmonie. De bazuin zat verstopt achter een gordijn. En ik begon alleen aan de vleugel. En dan, de harmonie zat 3 keer achter... Ja, ik weet niet meer waar het voor was. Ze zat 3 keer achter elkaar vol. En dan ging het gordijn open en dan zat er de bazuin. Wat een feest. Ja, zeker. En het is steeds hetzelfde feest? Ja, nog steeds. Ik vind het heerlijk. Heerlijk. Waarom stop je er dan mee? Het is heel veel organisatie. Weet je wel, de muziek, daar stop ik niet mee. Weet je, als ik leuke uitnodigingen krijg, natuurlijk neem ik die aan. Maar de organisatie, het is zoveel werk, dat wil je niet weten. Ja, de muziek en het schrijven, het opnemen, het repeteren neem ik aan, het optreden. Gigantische orkesten, ja prachtig natuurlijk. Ja, helemaal. Die orkesten, het grote gevaar is met die orkesten dat je zelf kippenvel krijgt. Dan spelen ze zo mooi en dan denk ik van, oh god, nu krijg ik dit, dat moet ik niet hebben. Maar bijzonder band met dit orkest dus. Ja, al 19 jaar. We hebben kopspijkers gedaan, we hebben kunststof tv gedaan. Dit is de 3e keer dat we televisie doen.
En dat mooi, de uiterste puntje van Nederland, Friesland en Limburg. Hoe dat muzikaal bij elkaar komt. We praten straks nog wel even. Ik wil jullie uitnodigen. En bij deze wil ik ook de hele studio gewoon aan jou overdragen. Hij is van jou en de bazuin. Merci. Waar begin je mee? Bluesmuziek. Live in Noorderwien. Ik had al 2 meisjes gezien met achterop allebei een saxofoon. Witte blouse, blauwe box met geel biezen en pas gepoetste schoen. Nog buiten de deur hoorde ik het geratteketet van een trompet. Genoeg gewaaid, hier drinken voor schat. In de eerste straat rook het van wiet weg en ik dacht verrek, hier trekt nog een mijn zondagse soep. En de lege truit van die trombones trok eens naar voren over de stoep. Bij de kerk waren natuurlijk weer 2 cafés aan een plein. En daar speelde een fanfare heel fijn, bluesmuziek. Op een schone zondagmorgen, bluesmuziek. Blues mij omver, met toeters en bellen. Een vrouw vertellen, zondagmorgen bluesmuziek. Blues mij riek. Geef mij een bloosbas voor het stevig fundament. Geef mij schuiven en saxen voor de moeren van deze muziektent. Vergulde koperen dak weer door de bugels en trompetten gemaakt. En dan hoort ze bluesmuziek. Op een schone zondagmorgen, bluesmuziek. Blues mij omver, met toeters en bellen. Een schoon vrouw vertellen, zondagmorgen bluesmuziek. Blues mij griep. Schone vredig middag, bluesmuziek. Blues mich de hoes, met toeters en bellen. Een prachtverhaal vertellen, zondagmorgen bluesmuziek. Blues mich riek. Merci. Dames en heren, ik reis veel met de trein en gelukkig vergeet je dat. Maar zo'n 10 jaar geleden, toen dat gezeur begon, toen ben ik wel eens heel bang geweest in de trein. En ik denk van wat is het toch een gekke wereld waar wij ons met z'n allen op zijn kop laten zitten door een paar man. Marten en jou.
kom ik elke dag voorbij. 10.000 mensen met haar eigen geluk en kloterie. Van deze dag hebben die allemaal gehad verwacht. Maar nooit dat wat de ene gek het bedacht. 10.000 mensen zijn allemaal op weg. En al die ambulances staan nu nog leeg. Neem eens wet, wem van die 10.000 werd geraakt. Neem eens wet dat de ene gek vandaag goed is op wraak. Want er is maar één gek voor nodig. Ene gek is genoeg. De telefoon gaat in de rugzak. En de trein vliegt door de lucht. Ene gek is genoeg. Een kleuterschool, een festival. Niks kreeg ze ooit meer beveiligd. Tegen de ene gek die meent dat zijn doel alles heiligt. Een discotheek, een supermarkt, een Zoterdijkse winkelstraat. Overal is het slagveld van de ene gekke soldaat. Want er is maar één gek voor nodig. Eén gek is genoeg. Eén vinger op een knopje en die bus vliegt door de lucht. Eén gek is genoeg. Van shalom tegen bismillah tegen amen. Door dat soort bange gekte lopen het altijd uit de hand. Het is een kwestie van een paar gekken tegen ons allemaal samen. En het gekke is, iedere gek het altijd zijn eigen god aan zijn kant. En er is maar één gek voor nodig. Eén gekke prie. Midden een Uzi op de speelplaats. Geeft ze de kinderen vrij. Er is maar één gek voor nodig. Eén gek is genoeg. Eén vinger op een knopje en de vliegen verdoet de lucht.
Prachtig. Merci. Merci. Het volgende, dames en heren. Ik vind het zo mooi dat ik hier in Leeuwarden mag spelen als Limburgse zanger. En dit is een loflied op onze hoofdstad. Het is een loflied op Maastricht. De kok van de Laboes is alweer bezig in zijn keuken voor het ontbijtbuffet. Thuis is hooggerookt een dame in het raam en voelt tot sigaret. De eerste hekjes tikken door de pistoolsteeg. Om 5:15 zaterdagmorgen in Maastricht. Maastricht werd zo langzaamaan wakker. Maastricht steekt misschien wel zo. De gemeente Vega heeft de fokkerbalen weer de ganse grote gracht geveegd. De gemeente leger heeft die in de binnen staat per al die griesvoelens bij gelegd. Want de friethof zit netjes te wachten in de vale twijfeleeg. Om 6:15 zaterdagmorgen in Maastricht. Maastricht werd zo langzaamaan wakker. Maastricht steekt misschien wel zo. Drie verklede helden klummen voor de hel en vlokken door de Torfelstraat. Twee strakke blauwe buksen trappen over de Joburg en trekt dezelfde moord. Rood en wit riet de eerste bus naar de Heeg. Om 15:15 zaterdagmorgen, zaterdagmorgen in Maastricht. Maastricht werd zo langzaamaan wakker. Maastricht steekt misschien wel zo. En ik ben de allerlaatste doorzakken. Ik wil nog niet naar bed, ik heb het voor jou. Ik wil nog niet naar bed, ik heb het voor jou. Ik wil nog niet naar bed, ik heb het voor jou in de koop. De bezuint Sumerum onder leiding van Marten Miedema, dames en heren. Fantastisch. Dit is lekker, hè? Dit is heel fijn. Jij moet gewoon volgend jaar terugkomen. Ja, Ik geloof er niks van dat jij dat kunt. wel, volgens mij kan ik het. Ja, hè? Ja. Ah, dat is heerlijk spelen. Ja. Heb je nog geoefend of kun je inmiddels met hun gewoon... Ik ben maandag komen oefenen. Willem, je wil mijn week niet weten. Nou, vertel eens. Maandag oefenen in Sumerum. Dinsdag oefenen in Zeeland. Woensdag oefenen in Hardenberg. Gisteren vrij en nu zitten we weer in Leeuwarden. Ik begrijp dat je op een gegeven moment zoiets hebt van... Nou jongens, het is prachtig. Het eindproduct, hè? Ja, ja. Het optreden, maar het geregeld, het gereis dus. Ja. En morgen dus Franeker. En dan zondag Venlo. Dus volgens mij hebben we 3000 kilometer deze week gereden. En dan ben je ook nog uitgeroepen tot een soort ere-Limburger, hè? Ja. Hij staat hier voor je. Dat is een grote verrassing. Mijn vrouw wist het zelfs. Mijn techniek wist het. De jongens van de techniek wisten het. En ik wist van niks. En toen kwam opeens de gouverneur. Jullie hebben jullie moeten je behelpen met een commissaris van de gouverneur. Maar een commissaris van de koning. Ja. Maar wij hebben een gouverneur. Ja. En die kwam op de bühne. En ik denk, want er kwam ook een hele grote... waar wil je? Oh. Ja. Ja, ik kreeg ook al van die aanwijzingen. Ja. Dan kan ik naar de missen kijken. Ja, precies. Ja. Heel goed. Oh, je dacht op die camera. Nee, dit gaat ook... Ik moet naar de missen kijken. Je wil de missen niet missen. Nee. Wat wil ik zeggen? Oh ja, toen kwam er een grote kar oprijden. En toen denk ik, hij doet een marimba cadeau aan het orkest. Maar dat was dan komen de mensen achter ons. Nou, zeg, dit wordt een plaatje. Ja, we krijgen hier nog wel verlegen.
En maar toen ging het om mij. Ik denk, hij komt het orkest eren. Maar ja, ik vond het superleuk. Wanneer ben je begonnen eigenlijk met orkest? Je komt uit die blaascultuur en je bent al heel lang met muziek bezig. Ja. Maar wanneer kun je je eerst optreden met een echt heel orkest nog herinneren? Ja, in 1999. Volgende week dinsdag, 20 jaar geleden, hebben we bluesmuziek opgenomen. Volgende week dinsdag, 20 jaar geleden. Jeetje. Ja, En dat is een hit geworden. ja, dat is een hit. Je bent een hitartiest. Oh, ja. Maar dat was destijds, wat was de aanleiding eigenlijk? Ik was aan fietsen en toen hoorde ik op zondagmorgen met mijn vrouw en toen hoorde ik een blaasorkest en toen dacht ik, daar wil ik iets mee doen. Van die zaten in Linnen, ja, dat was een heel mooie zondag. En toen dacht ik, daar moet ik iets mee doen. En toen, ken je het nummer Memphis Soul Stew nou ja, dat is een liedje waarbij die zanger de instrumenten voorstelt. En toen denk ik, dat is een soulnummer. Give me 4 tablespoons of ballin' Memphis guitar. Zeg je niks? Nee. Oké. Ik ga hem eens opzoeken straks. Ja, dat is helemaal goed. En toen dacht ik, zoiets ga ik doen met een blaasorkest. Van dat eerst die bas geïntroduceerd wordt. En dan de trompetten. En ja, toen denk ik van wow, dat... Ja, 1 keer en je bent verslaafd. Hè? Ja, nou, maar het is ook... Ik heb ontzettende mazzel gehad dat Hardy Mertens heeft dat gearrangeerd. En dat... Ik kende niemand in die wereld. En toen las ik een interview met hem. En toen denk ik, hem moet ik hebben. En die heeft dat gearrangeerd. En dat is zo'n mazzel. Gewoon dat zo... Die man is gastdirigent in Singapore. Toen het land Singapore 75 jaar bestond... Weet je wie ze gevraagd hebben om een hymne te schrijven? Hardy Mertens. En jij kent hem niet. Of ken je hem wel? We gaan straks verder praten. Bijzonder verhaal. Ja, dankjewel. Gerard, straks praten we verder met natuurlijk met de Bozuin. Ze zitten hier echt in complete bezetting hier te spelen. En de traaien missen. Dames, pak een bak koffie. Straks verder met Gerard en de Bozuin. Pijnlijke gewrichten? Atrosan-tabletten van Avogel is een geneesmiddel dat helpt bij milde gewrichtspijn, zodat u soepel kunt blijven bewegen. De tabletten zijn op basis van Harpagophytum. In Duitsland en Zwitserland wordt dit ingrediënt al veel gebruikt om gewrichtspijn te verminderen. Gewrichtspijn? Atrosan-tabletten van Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Ondersteuning gewenst voor het behoud van soepele spieren en sterke botten? Kruidvat helpt je. Met Lucovitaal Magnesium 400 mg one-a-day sachets. Lucovitaal, krachtig en goedkoop en nu 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Snijn in Bureau de Vries. Het is niet zo geweest dat de hemel open ging en dat God tot mij sprak. Remco, jij moet priester worden. De jonge Remco Hoogma wordt priester. Ik denk wel echt dat het roeping is. Maar het is net altijd makkelijk. Ik ben ook gewoon een jonge man en ik heb ook gewoon mijn gevoelens. Maar hij gaat er vol voor. Ik hoop en ik bid ook dat ik op een gegeven moment ook een goede priester mag zijn. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Kijk, mijn eigen reuzenrad. Dus je hebt nu 2 kermisattracties in je achtertuin. Ja, ik ontdekte dat ik met wat extra zonnepanelen nog meer kon besparen. Dus daar hou ik meer over voor mijn attracties. Download de Engie-app en ontdek hoe jij ook kunt besparen op je energieverbruik. Engie, energie, technologie en optimisme. Jij shopt het, nu bij Quantum. Jouw laminaat en jouw PVC-stroken. Met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes verder met Gerard en natuurlijk de Bazuin. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Tieten Science. Bernard van Haarsma-Buma had er alle vertrouwen in dat zijn zoon Siebrand Buma het goed wansil als burgemeester van Ljouwert. En ook al had Heid Buma zelfs echt burgemeester west, hij denkt net dat hij zijn zoon het vak goed te leren. Burgemeesterwezen is wel een orentak voor sport als leider van een politieke partij wezen, maar nevens Buma senior had zijn zoon genoeg in zijn mars. Hij had natuurlijk veel meer dieren in zijn leven. Dus op alle andere dingen had hij bestuurlijk dwanden west. Dus nee, dat komt wel goed. Buma senior wen het zelfs ook in Ljouwert en dus wordt zijn zoon nou zijn burgerheid.
Burgemeester Apotheker van Noord-East-Friesland had een drugspand in Jannem Sletten. Het gaat om de pleats dat een dikke manalien een hemkwekerij oprollen waard. De pleats is voor 3 maanden dicht. Nevens de politie gebeurt het heel iets vaker dat boeren toch criminelen benaderen worden om haar score te verhieren. Die pleats in Jannem ziet trouwens al een skoft leeg, doet de hemkwekerij der waard. Honderdduizenden jonge ielviskjes zijn van de morgen uitzet in het Frieske water als onderdeel van het IEL-herstelplan om de ielstand te verbeteren. Wetenschapsbestuurder Otto van der Galien die wie er ook bij. De ielviskers die dienen van de morgen de oproep om de vatten zwaargen dat het water net zo bot versmargen rekkert. Vooral bootjevaders die haar afvalwater lozen zwaargen voor grote problemen. Van der Galien vindt ook dat daar wat aan die worden moet. Nou, een vuil watertank is sowieso een must. En mensen die toch willen ze weten ze de boel nog overboord gooien. Ja, die moet je ompakken. En dan maar met boer. Dus wie niet horen wil, die moet maar voelen. En die medicijnresten erin, nou ja, de menselijke uitwerpselen, nou ja, dat willen we toch gewoon net in het water hebben. Dus de mensen moeten zich echt bewust worden van het feit dat dat net meer kan. Op zijn meest 100.000 bezoekers in het jaar moet er in de toekomst aankomen op het verbouwde stadhuis van Bolzert. Dat is de bedoeling al eerst van projectleider Sietse Laroy. Hij is al 8 jaar on de gang maar de tarierings voor die verbouwing. Verleden week werd bekend dat de gemeente haast 9 miljoen euro in de verbouwing steekt en daarmee is de financiering van het historisch centrum Roen. Nou kan dus de verbouwing los, maar dat had ik lang genoeg worden. Ja, dat heeft inmiddels zo'n hier worden. Nou kun je zeggen, het gebouw bestaat 400 jaar, dus dat is zo'n hier. Maar ja, het heeft een soort tijd kosten. Maar het is wel wat een ingewikkeld gebouw. Een soort hichteverschil, een soort kruip door, sluip door. En het is net zo eenvoudig om in zo'n mooi historisch pand een nieuwe functie te zetten. Voor 2 jaar dan moet het gebouw helemaal klaar wezen, dat naar historisch centrum. Ben we daar on het waar? De loft is bruin, het is meer droeg, er zit een matige ont vrij krachtig en wat is te winnen. En het is een gratis section. Morgen wordt het een simmerdag, maar zinnen, maar de loft kan ik berinnen en er is toch wel kans op een buiken. Het wordt morgen wel 21 graden. Pomp 6, alsjeblieft. Doet u al mee met SO Extra's? Is dat wat? Is dat wat? A cappella naar de kassa, alsjeblieft. Hallo, hoe heet jij? Mark. Mark. SO Extra's was nog nooit zo goed. Bij meer vrijheid, jij kiest wat je ermee wat je doet. Spaarpunten hier, spaarpunten daar. Waar je ook denkt. En geef ze uit aan wat een glimlach brengt. Zoals korting op die badjas van je vrouw. Die je eigenlijk veel mooier vindt staan bij jou. Nou, zo is het wel genoegen, jongens. Spaar nu punten bij alle Esso-stations en bepaal zelf waaraan je ze uitgeeft. Het nieuwe Esso Extra's is ons grootste, beste spaarprogramma ever ooit. Maar om er nou een hele show van te maken, voorwaarden op essoextras.nl. Als de simmer erom komt, is het in Friesland tijd voor de Ieper loftspullen. Extra benijd naar de Riepster Olga in Turks fruit? Of hoe Siep het dot in het Kolmer oproer? En wat het benne Ieper loftspul maakt van Shakespeare? Bij Omroep Friesland vindt achtergrondinformatie, filmpjes en de speeldata. Voor alles over de Ieperlofspullen van dit jaar, just op omroepfriesland.nl/Ieperlofspullen. Nu bij Kruidvat even op frisse adem komen met CB12. Nu alle CB12 mondwaters voor maar €6,99. €6,99? Daar valt mijn mond van open hoor. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het geluk van Nederland, dat is de Achterhoek. Met fiets- en wandelroutes langs kastelen en wijngaarden. Heerlijk er even tussenuit. Want de Achterhoek is verrassend veelzijdig en lekker dichtbij. Kijk op Achterhoek.nl voor leuke tips en ideeën. Echt Achterhoek. Omroep Friesland. Noorderwierlijn. Wij Willem de Vries. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Het eerste hoeren, we zitten Jel Wijs, Aanses de Bazuin, G. Reinders. Bijzonder verhaal natuurlijk, zeker ook muzikaal. Maar we hebben echt het hoes. Ik ben vol mij net finalisten, maar de missen die het won haar, is maar. Miss Noorderwien, ze komt straks gewoon, word ik nog achter de bar bij. Maar de echte Miss Beauty of Friesland zit hier nog echt. Stel die zelf even voor. Ik ben Aafke Stroosma. Ik ben 21 jaar en ik kom uit Burgum. En won! Ja, ik heb won. Superleuk, ja. Hoe je dat ging in die finale daar? Nou, we hier eerst gewoon alle die oefeningen. We gingen eerst wat repeteren en alles. En toen de Jannes de finale. En dat was best wel spannend. En toen had ik won. Ik had het echt niet verwachten, maar ik vind het echt fantastisch. Ja, wat gebeurt er dan daarna meiden? Want er was natuurlijk een heel grote plichtplegingen door. Ja, klopt. We hadden ook gewoon weer alle je oefendagen. Dat ging werkelijk in het traject van Friesland. Maar nu ging ik gewoon het landelijke traject in. En dan houden we fotoshoots en van alles. Ja.
Wat een leven. Ja. En dan, want hij eigenlijk weer een soort gruttefinale of mag dan weer naar oren dagen? Hoe werkt het dan? Nee, we hadden 30 augustus hebben we de landelijke finale. Dus dan doen alle 12 missen van elke provincie doen daar om mij. En dan één van, eentje kan dan weer winnen. En die gaat dan terug naar, die kan dan Nederland vertegenwoordigen in de Filipijnen. Wow, steeds een stapje heen. Ja, zeker, ja. Leuk, dat is de best. We praten straks verder. Hoe het zit met squal, opleidings, het leven en ambities. Leuk, dat is de beste in ieder geval. Maar ik denk, ik introduceer die nog even naast die oren bij de missen. Ja, geen Reiners. Gezellige dag zo, hè? Ja, prachtige dag. Prachtige dag. De bezuin, we hadden het al even over je band die je al jaren hebt. Jongens, mag ik even 16 of net? Ja, 6 meter, mooi hè? Ja, straks, hoe zie je je muzikale leven nu voor je? Straks heb je die tournee afgesloten. Ja. Je zegt, als ik word gevraagd, kom ik? Ja. Nou, wat ik heel leuk vind is schrijven met jonge mensen. Ik ben nu met een meisje bezig, die is 23 en we hebben 2 liedjes en dan denk ik van kippenvel. Ja. Kippenvel. En hoe help je zo iemand, help je daar bijvoorbeeld orkestmuziek bij te schrijven? Of gewoon de songs op te bouwen? Echt een liedje schrijven? Liedjes. Weet je, we zijn nu bezig. We hebben 2 nummers. Eén met pianobegeleiding en één met gitaarbegeleiding. Begeleidt ze zichzelf. En ik vind het kippenvel. Ja. Wat ga je daar wel mee doen? Gewoon solo optreden of in klein gezelschap? Nee. Ook niet? Nee, ik ben 65, Willem. Ja, ik moet nog even. Ja, jij moet nog even. Nee, maar ik denk van nu heb ik de energie en ik denk van het is mooi, het is echt mooi geweest. Ja. Voordat je verzuurt en er geen zin meer in hebt en met tegenzin ergens heen gaat. Precies. Ja. En het is ook heerlijk als het niet moet, dan heb je er. Ja, ik heb er nu nog ontzettend veel zin in. Maar ik denk van dit is een goede tijd om te stoppen. Ja, prachtig. Ik kom zo weer terug bij jou, want ik moet nog even de bazuin naar voren halen. Het summerum moest ik vooral even zeggen van jou, hè? Ja, er ben natuurlijk een hele protobazuin. Ja, dat is een lange list, dacht ik, hè? Een hele lijst. Ja. En, maar ja, dan moet je wel even genoemd worden als het bazuin uit Summerum. Hoe lang zit jou er al bij? Nou, ik dan niet zo lang, maar nee? daar ben ik gewoon... Dan ben je een jong feind nog. Een junior. Het kan verschillende redenen wezen, maar dat is niet de reden. Ga je altijd spelen? Nou, vroeger als jonkie. Ja. En toen had ik een werkzaam leven gehad en toen ik met pensioen gaan ben, toen... Ga je de muziek weer wat oppakt? Ja, precies. Okay. Het klinkt net alleen fantastisch, maar volgens mij de sfeer ik hartstikke leuk onderling. Daarom het nazitten, daar gaat het om. Okay. Oh, je hebt een treden helden? Ja, die heb ik nou correct inlast en dat is nou 1 keer in de mannen. Oké. Wat een gezelligheid. Hoe lang zit je er al bij? Ik ben ik ben senior stappen en ik ben nou in 2015 weer begonnen. Ja, begon ik toch weer te kriebelen? Ja, zeker. Ja. Wat je opvalt, en dat is misschien wel goed nice, jeugd uit de takkomst. Het is redelijk jeugdig, dit orkest. Ja, we hebben, nou krijg ik dit seizoen 2, Gerben, die is er net bij, maar Janne zit er op altsaxofoon. Ja. En we hebben nog een jeugdkorps en mensen op les. Nou ja, ze worden zwaar voor de hele blaasmuziekwereld natuurlijk. Van, de jeugd moet natuurlijk wel meedoen, hè? Ja, en daar hebben wij natuurlijk ook wel wat te zien, maar we proberen leuke dingen te doen en naar de squalen en dat soort dingen. Dus we doen ons best. Zo nog Vrede Mickey in de televisiestudio met geen Reinders optreden. Ik ben er altijd voor, absoluut. Goed, meneer Mierema, baas. Ja, meneer. We hebben geen bij. Ik had geen gebed te zeggen. Ik denk dat hem ook wat zeggen, maar je hebt zo goed gedrild. Hoezo? We krijgen 3 nummers. Welke begin we? De grote vriendelijke Jozef en Sint Cecilia. Live in Ordewin! Iedere repetitie zitten ze door. Altijd op haar eigen plekje. Ze kennen alle stukken voor en om. Cecile en Sef verheugen zich op elk schoon trekje. En als de fanfare door de straat trekt, lopen ze 2 met
Iedereen kent haar, iedereen weet wie het zit. En ze zingen heel hel. Wilhelmus en ze leven hoog in de gloria. Ze noemen hem de grote vriendelijke Jozef. Ze noemen haar Sint Cecilia. En met het concours zo te zuiver aan in de zaal. En nooit elk nummer maakte ze twee het meeste kabaal. En s'avonds na de prijsuitreiking werden ze onder door de voorzitter geëerd. Het leek wel of Cecile en Sef zelf ook waren gepromoveerd. En wie de fanfare door de straten trok, liepen ze twee vooraan. En Jozef droeg het vaandel met de nieuwe wimpel eraan. En ze zongen, we are the champions. En lang zullen ze leven in de gloria. Voor de fanfare, voor de grote vriendelijke Jozef. En voor Sint Cecilia. Iedereen was blij wie Jozef weer naar de repetitie kwam. Het ganse orkest had zo met de man te doen. Ze zachten voor gewoon lui is dat al zwaar. Wie kunt zo'n mens nu met zo gaat klaar? Want wie de fanfare door de straat trok, leep hij weer alleen. En de grote vriendelijke Jozef liggen in breekbaar en klein. En in de kerk zongen ze in paradisum. En op speciaal voor ze ook de gloria. Want de grote vriendelijke Jozef moest nu weer zongen in Cecilia. Merci, merci. Het volgende, wow, ik sta een beetje op zingen. Het volgende nummer is getiteld Altijd. Het is een beetje up-tempo, big band-achtig nummer. Laat maar komen, maar.
had ze alles verwacht. Wat meent ze dat die wees hier zochten? Alles is betrekkelijk. Ik weet ik word het spaar het zag, maar had gelijk alles van wereld weer bevochten. Een pak in een tien brengt rond. Niks zo moeilijk als het leren met die eigen mond. Maar ik wil altijd luisteren naar die. Want du wilt altijd in plaats van het hart van mij. In plaats van het hart van mij. Iedereen doet het op zijn eigen manier. Elke mens is anders. Als het misgeet, komt dat maar een volgende keer. Maar een goeie woord. Luister niet te veel naar ons anders. Want deze zang wil altijd luisteren naar dich. Ja, ik wil altijd luisteren naar dich. Want du wilt altijd in plaats van het hart van mij. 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 Merci. Ja, dames en heren, we sluiten af met ons laatste nummer ook van ons programma morgen in Franeker. Dit heet Laat ons drinken. Dat hebben we nu verdiend. Nu hoor ik geen monitor, maar zonder monitor kan het ook. Laat maar komen. Ja, daar is hij weer. Laat ons drinken, er is genoeg gezag. Proef deze wijn eens, ik vind het een hele goeie. Laat ons drinken, want verleven na. Huf nu het glas op al die lieve dooien. En morgen komt die zon weer op. Morgen moet er weer van alles weer gedaan. Morgen hebben we weer heel veel aan onze kop. Maar nu een groot glas om even stil te staan. Laat ons drinken op wat geweest is. Huf nu het glas op al onze verleden tijd. Laat ons drinken, want onze toekomst is nog lang niet voorbij. Ik wil toost op al ons geluk, maar ook op al onze spijt. En morgen komt die zon weer op. Morgen moet er weer boodschappen weer gedaan. Morgen hebben we gelukkig weer heel veel in onze kop. Maar nu een groot glas
om even gelukkig stil te staan. Laat ons drinken, dat het zo nog heel lang gaat. Huf nu het glas op het leven, laat ons drinken op de leven leugen van eeuwigheid. Want het leven ligt nog steeds meer te kennen geven. En morgen komt die zon weer op. Morgen moet er weer aan puzzelen weer gedaan. Morgen kriegen we de bieven op. Merci dat ik door hier vanmorgen in Leeuwarden even bij stilkens blijven staan. Gezondheid. Applaus voor hemzelf, dames en heren. Hey. En ik zal eigenlijk voor je maar applaudisseren, maar ik ga de hand nog vol. De bazuin uit Semerum, ik zit er maar even bij. Prachtig orkest, Montianne in de Koornbus in Frensje. Is het een beetje zenuwachtig? Ja, heel erg. Ja. Hoe lang zit je er al bij? Nou, net zo heel lang. Ik ben al je hele na je leden hier. Ja, zeker. Ja. En wat is voor jou de oorleiding om mij te doen? Nou, ik wie vregen maar te doen, want ik zing in sopraansaxofoon, dus ik help ze even. Ja, precies. En is dat tijdelijk of denk je, nou, dit is wel een mooi plakje, een leuk orkest? Nou, maar ik ga er even hoe of net? Ja. Ik viel zei iets al. Ja, nou, het is heel leuk natuurlijk. Goed, gaan we dat regelen? De blues dus. Ja, als het cool, dan heb ik het echt wel dingen. Okay. En de bovenvrouw, hoe lang zit u er ook al bij? Erkel kwad? Ik ben een hulpje. Ja. Ik neem hem terug. En doe? Ik zit er krek bij. Ja. Maar doe blues toch wel de komende 40, 50 jaar? Ja. Hoe heet u? Janne. En hoe lang spelen u dit al? Dit nou saxofoon of buiten? Ja, nee, saxofoon, ja. 3 jaar. Oké. En toen dacht ik, ik kan wel eens heel lekker in een orkest spelen. Ja. En bist u dus een prut aan het oefenen? Jawel. Haast les? Ja. Ik nog. Wauw, spannend. Ja. Nog ook stil, ja. Maar bloeien, hè? Het is leuk. Ja. Het Semerum, dames en heren, de bazuin. Ik ga even naar Martin Mierema. Mooie gemengde leeftijden. Ja, zeker. Dat het G van de week op zijn clipkeven zetten. Ja. Dan zie je er een van 11 bij de jongste. Ja. En de oudste is iets ouder. Nou ja, we maken als muziekliefhebbers was wat zwaar genoeg de toekomst van vooral dit soort orkesten, hè, de jeugd. Ja, bij net. Ja. Dat is Christian, hè? Ja, dat is prachtig, toch? Ja, zeker. Ja. Nou ja, geen Rijn. Dus, wordt het een kan ik een moeilijke oorskiën misschien wel? Ja, dat wordt het zeker, ja. Maar ik denk dat we nog wel eens uitnodigen. Ja. Nee, maar toch, ja, het is best van die momenten even, denk ik, in het bestaan van zijn orkest. Je haalt Njontje in je melk spelen. Ja, ik heel vaak al, ja. Op verschillende gelegenheden, ja. De tijd gaat terug. Hij zou het 64, maar dat is er nog net, ja? Nee. Even hoe de bezuin uit Semerum. Ik heb het nog een paar keer weer heel in. Ja, toch. 2000 Njontje, wat binnen plan vierder?
Nou, het seizoen is nooit ontdaan, hè? Ja. Dus we Vakantie, op camping. Ja, op camping, ja. Machinaal, hè? Machinaal? Ja. Dat zou moeten wezen. Ja. Nee, maar van takken meer een paar maatjes weer naar de planning, hè? Ja, precies. Leuke concerten die aan. Ja. Misschien is een concours tussendoor. Ja. Dat er al bij. Ja, prachtig. G. Reinders, morgenavond, wat kunnen de mensen verwachten? Wat ga je doen met hun? Nou, een feestje bouwen? Ja, zeker een feestje bouwen. Ik ben super trots, Willem, op dit programma. Van we hebben er misschien 2,5 jaar geleden zijn we eraan begonnen. Ja. En ik vind het mijn mooiste programma. Ja? Alles klopt. We gaan Marten ontzettend eren. Daar heb ik hem al op voorbereid. We gaan hem echt eren. Nou, ik vind de liedjes ook... Dat vind ik ook zo knap van die orkesten. Er zitten popachtige liedjes in, zoals dat altijd. Er zitten gedragen stukken in, zoals de grote vriendelijke Jozef. Van allerlei stukken zitten erin. En verschillende lagen, belangrijk. Ja, verschillende lagen. Willem, ik zou zeggen, kom morgen kijken in de koren. Hij staat dik in de agenda, dus ik hoop wel dat ik morgen nog langs kan komen in ieder geval. Maar goed, morgenavond dus, en dan komt er nog een aantal optredens in de rest van het land? Nee, ik heb er nog Venlo, dan nog Hardenberg, dan nog Sittard en dan de laatste in Valkenburg, nog 5. Het was mij absoluut, dat meen ik serieus, een grote eer dat je hier op vrijdagmiddag nog wil langskomen. Ik geef je een hand. Ja, ik ook. Muzikaal nemen we geen afscheid, maar wel mooi dat je ook hier in deze studio, in dat opzicht afscheid van ons wilde nemen met dit prachtige orkest. Prachtig. Bedankt voor de uitnodiging. Applaus van G, dames en heren! Summeren. En Bezuin, summeren. Ik zit er nog maar eens even bij. Dank wel voor je komst. Wat mij betreft tot de volgende keer. Wie fantastisch. Dank je wel. Hartstikke mooi. En wij gaan uit Nijs van Twouweren. Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Oké, achteruitrijcamera en navigatie heeft hij. Maar dan wit, hè? Oh ja, grijs. Zwart is ook mooi. Oh, ik weet het niet. Citroën bestaat 100 jaar, maar jij hebt geen 100 jaar om te beslissen. Ontdek de rijk uitgeruste Citroën Origins modellen met unieke personalisatiemogelijkheden. En profiteer nu van een jubileumvoordeel tot maar liefst €2500. Kijk op citroën.nl. Citroën. Het is weer Brugmania bij Brugman met 25% korting op alles. Ook op de allernieuwste modellen, zoals die greeploze keuken met stoomoven en die designbadkamer met regendouche. Dus ook toe aan een Brugman? Kom voor zondag naar de winkel voor 25% korting, plus een cadeau naar keuze. Donderdag en vrijdag zijn we tot 9 uur open. Ga goed voorbereid en veilig op weg met de Citroën vakantiecheck. Laat de Citroën dealer uw Citroën controleren op 29 punten. Een extra reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Ja, ik ben een beetje een control freak. Ook als het om mijn beleggingen gaat. Ik wil elk moment kunnen checken hoe het met mijn rendement staat. In welke bedrijven ik posities heb, hoe mijn vermogen zich ontwikkelt. En dat kan dus met die app van Hof Horneman. Dat is een goede app hoor. De goede bank heeft nu ook een goede app. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Deurwaarders waarschuwen voor nep-aanmaningen van oplichters. Volgens beroeporganisatie KBVG worden mensen per e-mail of WhatsApp onder druk gezet om te betalen. Dat is dit jaar al zeker honderden keren gebeurd. De oplichters dreigen bezittingen in beslag te nemen, beslag te leggen op bankrekeningen of mailadressen te blokkeren. Volgens de deurwaarders zien de berichten er bedrieglijk echt uit. De KBVG heeft een checklist op internet gezet waarmee ontvangers van berichten kunnen controleren of er sprake is van oplichting. De wekenlange Brexit-onderhandelingen tussen de Britse premier May en oppositiepartij Labour zijn mislukt. Volgens Labour-leider Corbyn hebben ze het uiterste geprobeerd, maar zonder resultaat. Het overleg was nodig nadat de Brexit-deal, die premier May was overeengekomen met de EU, tot 3 keer toe was weggestemd in het Lagerhuis. Maar May en Labour konden het niet eens worden over de toekomstige economische betrekkingen tussen de EU en het Verenigd Koninkrijk. Vanwege alle problemen was de Brexit al uitgesteld tot 31 oktober.
Voetbalclub Juventus moet op zoek naar een nieuwe trainer. Massimiliano Allegri verlaat na 5 seizoenen de club, waarmee hij 5 keer kampioen van Italië werd. De Champions League heeft Allegri niet kunnen winnen. Dit seizoen werd hij met Juventus in de kwartfinale uitgeschakeld door Ajax. Acteur Pier Massini is overleden, melden ANP en Shownieuws. Bij het grote publiek werd hij in de jaren 90 bekend met reclames voor Melkunie. Daarin sprong een koe in een zwembad en riep Massini, had nog zo gezegd, geen bommetje. Massini stond ook op toneel en speelde in films. In 1996 kreeg hij een gouden kalf voor zijn rol in de film Blind Date. Pier Massini was 78 jaar. Het weer, bewolking, af en toe zon, ook wat regen en het is 13 tot 16 graden. In het weekend een stuk warmer met 20 tot 23 graden, maar er is wel kans op een regen- of onweersbui. Dit was het NOS Journaal. Als is het 12 uur van Noorderwind live vanuit de Noorderwind studio wij. Onder oren met de Joint String Friends. Jawel, hij krijgt hun cd gepresenteerd. Maar hij gast uit Amerika en uit Friesland wij. Graag gedaan, Alex. Brassica. Koolzaad. Topkwaliteit, mild van smaak en boordevol omega-3. Veelzijdig in gebruik van koud tot warm. Voor een lekkere salade of een heerlijk stukje vlees. Onmisbaar in jouw keuken. Brassica koolzaadolie. Een kwestie van smaak. Verkrijgbaar in iedere supermarkt. Snijn in Bureau de Vries. Het is niet zo geweest dat de hemel open ging en dat God tot mij sprak. Remco, jij moet priester worden. De jonge Remco Hoogma wordt priester. Ik denk wel echt dat het roeping is. Maar het is net altijd makkelijk. Ik ben ook gewoon een jonge man en ik heb ook gewoon mijn gevoelens. Maar hij gaat er vol voor. Ik hoop en ik bid ook dat ik op een gegeven moment ook een goede priester mag zijn. Snijn al voeren in Bureau de Vries. De boodschap van Dirk? Ook Kassa bewijst dat Dirk de allergoedkoopste supermarkt is. Deze week Wagner Sensazione Pizza. 3 stuks voor maar €5. Dus snel naar Dirk. Het is weer vreemd een beetje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van het muzikale dwarslijn van Friesland. We zijn weer even verhuizen. Gelukkig kon we het vorige keer de grote televisiestudio hier te bezetten. Mijn prachtig concert vond ik in ieder geval. De Bazuin uit Meren, together met G. Reinders. En mocht je er nou live vastzitten, radio, televisie of internet, op wat voor manier dan ook, morgen Janne in de Kornbeurs, zal hij voor de laatste keer in Friesland in elk geval met een groot orkest optreden. Als je naar de Verhellingshow op Snijtermorgen, dan ben je echt helaas te laat. Hebben we de beelden, gelukkig nog. Asis, allemaal jonge talenten hier in de studio, maar Miss Noorderwind en daarnaast Regina Bilsma, uw eigen vlogster, zit er nog een bij. Regina, ik begin even met jou. Piekenvel, hè, G. Reinders? Prachtig. En ik hoor hem nog net, maar doe wel dus. Ja. Maar Ja, G. Reinders is een gruthit, zeker in de blaasmuziek. ja, inderdaad, ja. Nou ja, ik ga net zo heel lang bij het Blaasorkest West. Dus ja, dat is dan jammer. Maar ik hier mijn maat Gerrit even meegenomen. En die ziet helemaal ontroerd achter bij het orkest te zien. Dus ja, dat vind ik dan heel mooi om dat even gade te slaan. En toen zeg ik, die mis je, rek. Maar dat is net mis. Nee, dat is helemaal niet mis. Miss Noorderwind. Leuk dat je erbij bent. Best jong. Horst mij horen we gewoon van popmuziek of zo'n orkest. Dus die is er correct even bij. Vind je dat wel leuk of net? Nou, ik ben dus heel net van de popmuziek. Nee? Nee, ik ben een echte country-liefhebber. Ah, ja, dat vind ik heel leuk. Country bands of meer solisten en singer-songwriters? Wat had je een voorkeur? Alles wel een beetje. Ik vind Canadese country heel leuk. Texas country muziek vind ik heel leuk. Dus, Wat goed knauwen. ja, lekker knauwen, ja. Hast wat nam? Hast favorieten of zei je nee? Het is een beetje in de breedte. Luke Bryan vind ik heel leuk. Wat hebben we nog meer?
Ben ze vol, hè? Ja, daar ben ik niet op foto. Ja, Carrie Underwood, de vrouw, vind ik heel erg leuk. Dus. En een Taylor Swift, mag dat nog of niet? Oh, het zit wel op een randje. Ja, hè? Ik zie die zuinige blik. Hartstikke mooi. Best een echte muziekliefhebber altijd muziek horen of juist net? Of best een van de momenten? Nee, altijd. Als ik mijn hoon uitleer, als ik mijn aan het kleedmeidje ben van die, vlak voordat ik naar bed ga, dan altijd muziek. Hoe heet de hoen? Stitch. Stitch! Oké, en wat voor soort is het? Een kruising tussen een chihuahua en een Duitse pintje. Kijk. Dus hij is zakkut. Hartstikke mooi. Leuk dat is de best. Miss Noorderwin en we gaan de horen bij de Miss van Miss Beauty Friesland Youth in de studio. We zijn lekker weer een mooie fotomeidje. Dan hebben we een hele mooie galerie hier in de studio. Ik maak er gewoon even omrennen. Mijn grote vriend, hij is vaak de gast. Al jaren trouwens. Amon dos Santos. Nu zeg je het goed, hè? Ja, prachtig. Ik heb er even een paar jaar gestudeerd. Wie heb je meegenomen? Ik heb de kinderen van SBO Aquamarijn meegenomen. Even kijken of ik het nu goed heb, hoor. Ja, weet je, laat ze het zelf maar even doen. Hoe heet jij? Jonathan. En jij? Fanny. Jordi. Hariella. Nolija. Ramona. Indy. Wat articuleren jullie allemaal goed? Dat is een goede school. Nou, dat heb ik ze geleerd. Heb jij ze dat geleerd? 2 uurtjes. Laat mij mijn gang gaan en dan krijg je dit. Hey, we kennen jou van de Sterrenfabriek natuurlijk. Jong talent. Valt dit hieronder of is dit weer een heel ander project? Dit is een ander project, want ik ben namelijk geld aan het inzamelen voor mijn reis naar Brazilië. Nou, heb je vorige week van alles over verteld? Hè? Want je wilt daar nou weer naartoe om speciale projecten te gaan doen? Ja, klopt. Om met straatkinderen daar ga ik muziek maken. En deze helden hier, dit zijn een van de helden. Die zijn 2 weken lang langs de deuren gegaan. En hebben ze meer dan €5.000 opgehaald. Wauw. Ja, dus toen heb ik gezegd, nou weet je, daar wil ik hun dan ook mee belonen. Dan neem ik even een paar van hun mee hier naar de studio. Om mijn liedje te doen die ik ook met die hele schooldagen had gezongen. En deze helden hadden zich daarvoor opgegeven. Ja. Nou, ik vind het fantastisch dat je hem er binnen. Wat hebben jullie voor actie gedaan? Ja. Gewoon aanbellen en hier dat geld? Nee, dat niet. Heb je koek verkocht? Nee. Wat heb je wel gedaan? Nou, we gingen gewoon langs de deuren om geld in te zamelen. Ja. En die kreeg je gewoon? Ja. En met gewoon goed verhaal van Amon, die moet naar Brazilië. Jullie moeten ons helpen? Ja. En jullie gaan zo zingen, geloof ik, hè? Ja. Zijn jullie geoefende zingers? Of is dat gewoon omdat het vanmiddag gewoon gezellig is en jullie zingen even een nummertje mee? Nou, we hebben wel geoefend. En, ja. Wat voor nummer gaan jullie doen? Vergeet me niet, Frank dos Santos. Ah, bekend, hè? Ja. Wil je niet mee met z'n allen naar Brazilië? Wat ga je doen? Ik ga zingen. Oh, en pak je die microfoon dan? Nee? Oh, dat mag wel. Waarom dan? Nee, omdat je... Hey, en was het leuk actie voeren? Het is altijd een beetje dubbel. Hè? Je moet aanbellen, je moet wat vragen. Nou, vond je dat niet eng? Nee, ik vond het niet eng, want de leerlingenraad hebben boekenmarkt gestart. Daar hebben we boeken verkocht voor Frank. Ja, hartstikke leuk, man. Beetje grieperig? Nee. Inspanning astma heb ik. Oh jeetje. Nou, zullen we een liedje doen? Ja. Oké. Oer Rochli en Kuggen sprutsen. Bij deze wil ik trouwens collega Erik Enneman nog even vragen om het vliegen week heid van mijn oernamen nemen we. Maar het wordt echt een mix die echt alles bij elkaar te Rochli. Nou goed, dat jet erbij deze tijd. Griep dus. Ik ben er weer, Noorderwien in de weer. Amon is er weer met de hele club. Als dank jongens voor die prachtige actie. Amon, we gaan straks nog even over het project praten. Met assistentie van, stel jezelf even voor. Sebastian Meijer. In een prachtig mooie Schotse kilt. Hoe heet het nummer, Amon? Vergeet me niet. Live in Noorderwien. Ik ben breekbaar als ik op de stage sta. Ik voel de zenuwen alsof ik naar een feest ga. Ik laat alles in me los dat ik het meest haat. Maar de liefde voor muziek zorgt dat ik nooit leeg raak. Maar als ik vreemd ga, de liefde verwaarloos. Geen aandacht besteed zoals ik deed toen ik voor haar koos. Want ze me terug met een zoete melodie waarmee ze zonder woorden zegt. Vergeet je me niet, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Zal zingen in je hoofd totdat je oplet, tot je stopzet. Wat je tijd is veel, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn, onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Zal zingen in je hoofd totdat je oplet, tot je stopzet. Wat je tijd verspilt, dat voegt geen waarde aan. De dingen die je wilt, maar hebt laten staan. Straks ben je oud, heb je niks gedaan. Maar zoveel gezegd en zoveel gepraat aan.
Dan is er geen tijdmachine die de tijd terugdraait die jij opnieuw kan beginnen. Dus volg je hart en volg je dromen. Luister elke dag opnieuw naar de stem in je hoofd. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet en ik draag je over bergen en zeeën en tijden die zwaar zijn. Luister in het duister naar de hoogste noot. Ben je in hoge nood, hou je hoofd omhoog. Ik ben de vleugels, ben de wind waarop je zweeft. Neem je mee naar een plek waar de vrede in je leeft. Een plek waar alles goed is, geen space voor verdriet. Dus maak je maar geen zorgen, man. Vergeet niet. En dit is nou het moment waar iedereen op zit te wachten. Dat iedereen mag meezingen. Publiek, jullie mogen meezingen. De mensen thuis mogen meezingen. Cameramensen, jullie mogen meezingen. Kinderen, zijn jullie klaar? Ja. Ja? Let's go. Vergeet me niet, zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Iedereen. Vergeet me niet, zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Laat me horen. Vergeet me niet, ik zal er altijd voor je zijn. Onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Zo zing je in je hoofd totdat je oplet, tot je stop zegt. Wat je tijd verspilt, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn. Onvoorwaardelijk, ook al denk je niet aan mij. Zo zing je in je hoofd totdat je oplet, tot je stop zegt. Wat je tijd verspilt, vergeet me niet. Ik zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Vergeet me niet, zal er altijd voor je zijn. Ook al denk je niet aan mij. Amon dos Santos, mijn prachtige band, geweldige zangers, ze krijgen nog wel even een high five. En een geweldige violist, die was is nog bij een orengroep hier tussen jou en Trouwen, dank u wel. Nou, hoe ging die? Goed. Ja, ben je tevreden? Ja. Ja, ook een beetje tevreden? Heel erg. Ja. Oké. En jij ook wel een beetje tevreden? Ja, helemaal. Had je ooit nog eens een leuke musical wil zien, The Sound of Music? Nog nooit eerder van gehoord. Dat lijkt er wel een beetje op, hè? Ja. Ik ben dan die vader of zo. Ja, dat klopt. De Amon en de Van Trapjes of zo. Ja. Auf Wiedersehen. Ja. Is je een beetje tevreden? Het was leuk. Ja. En komt wel goed met jouw zangcarrière, neem ik aan? Kom je eens even weer? Ja. Hoi. Eigenlijk rapt hij altijd met mij mee. Oké. Alleen vandaag niet zoveel. Ja, doen we dat de volgende keer, toch? Ja, toch? Doen we een klein stukje rappen? Ja. Klein stukje? Ja. Zo even een klein stukje. Ik ben breekbaar als ik op de stage sta. Ik voel de zenuwen alsof ik naar een feest ga. Ik laat alles in me los wat ik het meest haat. Maar de liefde voor muziek zorgt dat ik nooit leeg ga. Maar als ik vreemd ga, de liefde verwaarloos. Geen aandacht besteed zoals ik deed toen ik voor haar koos. Ik zet me terug met een zoete melodie waarmee ze zonder woorden zegt. Vergeet je me niet? Yo! Volgende keer kom je hier solo optreden, dankjewel. Amon, even snel over het project, want dat begint er aardig op te lijken. Ja. 14 juli ga ik er dus heen. Even voor iedereen, ook voor de mensen thuis. Als jullie mij nog steeds willen steunen en helpen en willen volgen, ga dan even naar Facebook. Amon dos Santos, dus Amon dos Santos. 8 juni hou ik een benefit party om geld in te zamelen. Dus kun je lekker dansen voor het goede doel. Def Rhymes komt. Def Rhymes komt. We hebben allemaal Braziliaans muziek, lekkere hapjes, drankjes, danseressen. Dus dans voor het goede doel voor nog geen €11. Wie, wat, waar, nog één keer? 8 juni Salenschaaf. Dus als je er nog meer van wil weten, volg me dan even op Facebook, Amon dos Santos. En er komt nog een uitgebreid interview bij hier op de radio bij Bureau de Vries. Klopt, inderdaad. Ja. Hartstikke mooi. Dankjewel. Hey, boekenmandje. Hier komen. Hey. Kom ze eens even weg.
Ja. Mooi. Ik naar die dame daar, die komt helemaal uit Amerika. Oké. Ja. Mag dat wel? Nee. Oké. Dank jullie wel. Applaus, dames. Prachtig, prachtig, prachtig. Ja. Ik naar een dame die komt uit Amerika. Ze is on tour. Mij wil stellen dat ze haar eigen gitaar maakt van cigar boxes. Dar Stella Botta, welcome to the show. Good to have you here. Thank you. When did you start to build your own guitars? In 2017. Why? I just thought they always look cool, and I wanted to try it. And I had some time off of work, so I started building. And became a success, isn't it? Yeah, it's became pretty popular. You're now in Europe. For how many times were you here before? This is my first time. First time in Europe. Yes. What's your impression of Europe? Is it totally different or not, if you compare it to America? It is definitely different in a great way. You want to stay here? No, I'm not going to stay here, but it's great. It's great to be here, for sure. Great to have you on the show. You're going to play a couple of songs. Which one will be the first? I'm going to play Tractor. Okay. And after that? Herb Lady. And after that? Marry a Rich Dude. Studio is all yours. Dar Stella Botta, dames en heren, live in Noorderwien. Get to work. Ain't nothing to do. Jump on my John Deere 3032. Headed in the woods. Just having some fun. 102.9 country on. Drive my tractor through the field. Pulling my bush hog. It's spinning wheel. Driving along. Just cause I'm hay. Trying to make some money to get out of here one day. Before I go, I fill her up with diesel fuel, so I don't run out. Turn the key, raise the bucket, put her in first, and just rough it. Drive my tractor through the field, pulling my bush hog. It's spinning wheel, driving along, just got some hay. Trying to make some money to get out of here one day. I think it's time to head back in. The sun's going down and I'm getting tired again. My whole body is drenched in sweat. This'll be a day that I will not forget. Drive my tractor through the field, pulling my bush hog. It's spinning wheels, driving along, just cause I'm hay. Trying to make some money to get out of here one day. Thank you. This one's the Herb Lady. Went to the herb lady, told her I had some pain. She threw something together, sent me on my way. She put on some water, it got hot. I put in a little, I didn't put in a lot. My head started spinning, I started to feel nice. I knew it that
this is next one's called Marry a Rich Dude. I'm tired of working like a slave, and I don't mean to be rude. I'm about to give up and marry a rich dude. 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 I don't care if he's 100 and already lived. That means he ain't trying to have no kids. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. I tried my luck with love. It didn't work at all. So if you got $1 million, just give me a call. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. I just wanna sleep all day, drink some cold water in the shade. And if he says I only marry for money, I say you're dang right, honey. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. Marry a rich dude. 443-994-4251. If you got $1 million, call me up. We'll have some fun. Thank you. Ja, je mag ervan horen, maar dat doe ik persoonlijk wel. Want dit wiekt even af van de standaard. En dat vind ik altijd leuk. Zeker in de programma's Noorderwien live. Ze komt uit Southern Maryland, Amerika. Ze is on tour voor de eerste keer dus in Europa als Amerikaanse Dar Stella Botta. Am I pronouncing you well? Yes, that's it. Stella Bada. Stella Botta. Stella Bada. Are you a full-time professional musician in America? Or do you always play? In the summers, yes. Okay. The winters, I work. Okay. And what's your job then? Well, I was driving a truck, and I make signs. I'm a graphic designer. Okay. Yeah. And in the summer, what do you do then? Clubs or festivals? I do festivals mainly, and tours, and small shows. Okay. And whole of America or certain states where you play a lot? All of America. Okay. All over. Nice. Nice life. It's awesome. I'm going to Oregon when I get back for the Eugene, Oregon Cigar Box Guitar Festival. Is it hard to build a guitar or cigar box? I think anyone can build one. Anyone can. I have a how-to video on my YouTube channel. Okay. 13,000 views so far. Okay. Do it yourself at home. Right. But you're selling them, isn't it? Yes, I do. I build them and sell them as well. Okay. Yes. Is it expensive if you build one? I usually sell mine for $200 to $300 US. Yeah. Well, you put a lot of time in it, isn't it? Yeah. This is the first one I built. Oh, okay. Who smokes the cigars? Not me. No? And you know who did? Or you just buy the boxes? Yeah, I get the boxes from cigar shops in America, yeah. You made 2 albums now? I have one. Yeah. And I just released a vinyl record. If you give me a sec, we can show it. Okay. Er wordt even een LP. Old School Vinyl. What's up? Yeah, here it is. Oké. Nou, voor de mensen die ter beeld is ik radio, ik zit even omschreeuwen. Zij zit in een barn, in een score met al hier strieën. Ik pak ik even de hoes erbij. En met een van de gitaren en de bassdrum. Oh, beautiful. Ja. Vinyl. Translucent green vinyl. Nice man. And your album is also on vinyl, or this is the album? This is the album, yeah. It's on vinyl and it's available digitally. Okay. And on CD. This is more nice, isn't it? Yeah, the vinyl's great. I love vinyl. Do you play a lot of vinyl at home? Yes, I do. Yeah. Blues? Blues, reggae, rock, folk. Okay. A lot of music. Yeah, everything. How many gigs do you do now here in Europe? When do you go back to America? I go back Tuesday. Okay. Yeah. Thank God. Just kidding. You're a little bit homesick? A little bit, yeah. Please come back now. I will. Thank you so much for having me. Great to have you on the show. Dames en heren, Dar Stella Botta. Ja, geweldig. Thank you.
Good luck met de cigarboxes. Ja, de gitaar maakt ze dus zelf. We gaan even op naar het Nijs, dames en heren. De Nij hebben we optreden van een band die van de week haar een cd presenteerd had. Het had ik nog classy dien. Ja, waar, dat vertel ik nog wel even. Ze had ik Killzoon, blikje. Dit heel wat hier. Waar ze binnen, dat vertel ik aan ze. In het tweede deel van dit uur van Noorderwiel Live. Graag gedaan. Waar je ook op vakantie bent deze zomer. Juich live voor Tom tijdens de tour. Met Kanaal Digitaal op vakantie kijk je bijna overal in Europa live Nederlandse televisie. Dus geen gedoe met wankele wifi. Ga naar kanaaldigitaal.nl of een verkooppunt en kijk nu tijdelijk de eerste maand gratis. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Ruimte. Winst. Dat biedt de Jaguar F-Pace Premium Edition. Ruimte voor werk, vrije tijd of een actieve lifestyle. Prachtig afgewerkt. En extra uitrusting, inclusief glazen panoramadak en Meridian audiosysteem. Met de winst van een scherpe prijs. Vanaf €69.990. Financial lease vanaf €479 per maand. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar, the art of performance. Moet u ook elke dag prikken om uw bloedsuikerspiegel te controleren? Freestyle Libre is dé manier om eenvoudig uw glucose te meten met een pijnloze scan. Freestyle Libre. Waarom prikken als u kunt scannen? Kijk op nietmeerprikken.nl. Kun jij soms wat extra vitamine en mineralen gebruiken? Kruidvat helpt je met een ruim en voordelig assortiment. Profiteer nu. Alle Kruidvat vitamine en mineralen tweede halve prijs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Freestyle Libre wordt nu ook in een aantal gevallen vergoed. Bezoek de website nietmeerprikken.nl voor meer informatie. Alles wat waardevol is, heeft bescherming nodig. Ook Europa. Want door samen te werken beschermen we onze veiligheid, welvaart en manier van leven. Nederland is het beschermen waard. Stem daarom CDA. Het stemmen waard. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asus, mooie vioolklanken onder andere van de Joint Strings Friends Band. Ze hebben een cd presenteerd en die komen ze aan. Ze zien de studio ook nog even een beetje vaststellen als het ware. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Titus Heijns. Supermerk Jumbo roept zien Friesk minkt gehak waarom. In het vlees zit mogelijk de salmonella-bacterie en de kist ziek van worden. Als het gehak goed bakt wordt, dan gaat die bacterie deel en is er geen risico. De salmonella is bij een gewone kwaliteitscontrole voen. Mogelijk ben ik sopbaltjes, bargebrietwassen en sausijzen besmet met de salmonella, zegt Jumbo. Klanten kunnen het vlees waarom brengen naar de winkel. Bernard van Haarsma Buma had er alle vertrouwen in dat zijn zoon Sibrand Buma het goede wansil als burgemeester van Ljouwert. En ik al had hij Buma zelfs ook burgemeester west. Hij denkt net dat hij zijn zoon het vak nog goed te leren. Burgemeester wezen is een orentak van sport als leider van een politieke partij wezen. Maar nevens Buma senior had zijn zoon genoeg in zijn mars. Hij heeft natuurlijk veel meer dieren in zijn leven. Dus op alle andere dingen heeft hij echt bestuurlijk dwanden west. Dus nee, dat komt wel goed. Buma senior die wen het zelfs ook in Ljouwert en dus wordt zijn zoon nou zijn burgerheid. Burgemeester apotheker van West-Friesland had een drugspont in Jannem sletten. Het gaat om de pleets dat een dikke moanelien een hemkwekerij in oprollen waard. De pleets is vaak 3 maanden dicht. Nevens de politie gebeurt het heel iets vaker dat boeren toch criminelen benaderen worden om haar score te verhieren. De pleets in Jannem stier trouwens al een skof leeg, doet de hemkwekerij der ondutse waard. Honderdduizenden jonge ielvisjes zijn van de morgen uitzet in het Frieske wetter als onderdeel van het ielherstelplan om de ielstand te verbeteren. Wetenschapsbestuurder Otto van der Gali en de wie direct bij. De ielvisjes dienen de oproep om ervoor te zorgen dat het wetter net versmargen rekt. Vooral boordjevaders die haar afvalwetter lozen zorgen voor grote problemen. Van der Gali vindt ook dat er wat ondien worden moet. Nou, een vuil wettertank is sowieso een must. En mensen die toch willen ze weten ze de boel nog overboord gooien. Ja, die moet je ompakken. En dan maar met boert. Dus wie niet horen wil, die moet maar voelen. En die medicijnresten erin, nou ja, de menselijke uitwerpselen, nou ja, dat willen we toch gewoon net in het wetter hebben. Dus de mensen moeten zich echt bewust worden van het feit dat dat net meer kan. Het waar dan. De lucht is beroemd, het is meest droeg. Er zit een matige, onvrij krachtige en wat eerste wien en het is een graad als 16. Morgen wordt een simmerdag maar zinnen, maar de lucht kan ik berinnen en er is toch echt wel bij kans op een bui. Het wordt wel 21 graden. Snijn, dan hebben we zinnen, maar de wolking kan er bij komen en dan wordt het 19 graden.
Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk een keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51. Snijn in Bureau de Vries. Het is niet zo geweest dat de hemel open ging en dat God tot mij sprak: Remco, jij moet priester worden. De jonge Remco Hoogma wordt priester. Ik denk wel echt dat het roeping is. Maar het is net altijd makkelijk. Ik ben ook gewoon een jonge man en ik heb ook gewoon mijn gevoelens. Maar hij gaat er vol voor. Ik hoop en ik bid ook dat ik op een gegeven moment ook een goede priester mag zijn. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Ready or not, here I come. Het zijn de Ready or Not voordeelweken bij Mitsubishi. Ready of niet, nu is het moment om te profiteren van extra klantvoordeel. En dat kan oplopen tot ruim €6.000. De actie loopt tot 2 juni. Ga dus snel naar de dealer en pak je moment. Wij zijn ready. Jij ook? Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Jij shopt het, nu bij Quantum. Jouw laminaat en jouw PVC-stroken. Met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. Oké, en dat het goed is, zit ik nou in de sturing. Gaat even wat mis volgens mij mijn tune. Ik sta intussen achter de bar en we krijgen straks een optreden hier van Joint String Friends. Maar eerst nog even een praatje bij de beide missen. Die zitten prachtig bij. Mooi jongen, Clyde. Even hoe je me persoonlijk, wat doe je eigenlijk? Studie, werk? Ik zit in het laatste jaar van het MBO niveau 4 manageassistenten. En ik ben van plan om hierna personalist te worden. HBO-opleiding. Jeetje, dus nog wel wat terug studeren. Ja. Hartstikke toch? Ja. En dat hele misgebeuren, gewoon leuk dat het hier komt, dat het erbij is? Of? Ja, dat sowieso. Het is iets leuks voor erbij. Hast je wat voor een mak intussen? Ja, dat sowieso. En ook heel veel zelfvertrouwen. Ja, hè? Ja. Dus echt wel zelfvertrouwen tanken, wat dat onbelangrijk. Ja. Mij alle fotoshoots en natuurlijk, je bent met een heel pro ding bezig, hè? Ja, dat klopt. Joh, dat verdij ik een beetje. Ja, zeker, ja. Wat doe je verder? Nou, ik doe de opleiding bedrijfseconomie, HBO, en NHL Stenden hier in Ljouwt. Ik zit in het eerste jaar en ik vind het een hele leuke opleiding. Pittig lijkt het mij. Ja, het is heel pittig, maar wel heel leuk. Is het heel droeg of juist net? Druk? Droege studie of net? Door de stampen en theorie? Ja, dat ik zeker, ja. Maar dat vind ik wel leuk. En dit hele misgebeuren, hè, daar had natuurlijk een prachtig mooie, zo'n sjerp om. En dan krijg je straks ook nog een vervolg eigenlijk. Is dat gewoon lang leven de lol en we joggen of zit daar toch wel een serieuze randje nog onder? Nee, er zit ook wel een serieus randje onder, natuurlijk. En ja, het is gewoon heel leuk om mij te doen. Ik omdat het heel veel zelfvertrouwen natuurlijk krijgt. En en maakt het natuurlijk ook heel veel naar je vriendin. Dat is ook heel leuk, ja. Dat weet je nog, goed. Doe lekker zitten. We praten straks verder met Treien Missen hier in de studio. Maar we gaan eerst even naar de groep die van de week hun cd presenteerd had. Ze ziet er prachtig uit. Fjouwerman mijn kilt. En hier mijn gewone broek gewoon. Bist u de dwarsbongel of net? Een beetje wel. Ja, hè? Ja. Stel even voor, wie zijn jullie allemaal? Dit is JSF. Ik ben eigenlijk de gastmuzikant. Sikko, Menno, Sebas en Nico. Hartstikke mooi. Ja. En, ja, dus nu al mee? Ja, dit is eigenlijk mijn derde keer dat ik met hem meespeel. Oké. Dat is super tof. Ja, hoe wie ik ga even naar je in Verhoorlente. Hoe wie de presentatie van de week? Ja, super. Weer een geweldig feestje. Volle bak. En meesten enthousiast. En we hebben er gewoon een feestje van maken. Die fantastische locatie. Stania Staten, hè? Ja, best. Dat is super mooi. En fantastisch. We zijn nog steeds een Nijkenietje. En Snijden hebben we nog een liedse presentatie. Er komt nog een twaalf, hè? Ja. Snijden hebben we er nog een in Grains. In Ierse pub O'Kelly's. Want dan hebben we de fotoshoot dingen van het Zimmer. Dus het is een beetje een soort favor, maar dat we bij hem komen spelen. Zo van, dan doen we hier de CD-presentatie ook nog een keer. Hoe lang besteed je hem al? We zijn er we zijn onderhand al een jaar of 10 bezig. Jeetje. Ja, lang heen. Ja, best wel. Zo lang houden dat ik bij elkaar uit dan. Dat is wel goed teken. En dan mag ik het even goed zeggen, want straks zeg ik het verkeerd, want je hebt hier die cd. Down by the Banks of the Ocean. Waar had hij betaald? Hebben we dat met z'n allen bedacht net? Dat hebben we met z'n allen eigenlijk bedacht. Het is een
een zin uit het nummer van wat we doen. En dat is een Iers Engels nummer. En dat heet Tamu Gliaunis Ayenu in het Iers. En My Match It Was Made. En daar zit een zin in, Down by the Banks of the Ocean. En Sikko Jere, die had de voorkant van een cd te maken. Het een mooie schilderij maken. En we hier zo eens, nou dat past het zo mooi bij elkaar. Dat wordt dus de titel van de cd. Ja, ik vind het een prachtige titel inderdaad. En met je me even goed vallen. Heb je had wel Ierse muziek, maar ja, nou, dit ben de Schotse kilt zo net. Ja, maar we zijn van... Import nato, net. Ja, import nato. Het is al je Keltisch. Ja. We zijn van Protemarken thuis, dus ja. Is dat een beetje de factor, het Keltische vooral? Ja, dat is wel, daar leidt wel gedeeltelijk de klam op. Ja. Maar het is ook, aan de andere kant speel je ook nog Amerikanen, denk ik wel. En Klesber, eerst Oost-Europese muziek, de Oost-Europese dansken, hora's, tjarda's. De muzikale dwarrens die hier precies. Ja, absoluut. Het is verraadmuziek, dus we zijn van alle markten tussen. Ja, prachtig man. Mooi instrument, je ziet er prachtig uit. En we halen even de soundcheck hier, dus dat klonk ik nog mooi. Maar ja, dat geven we nou de harker en de sjogger even bewijzen. Je hebt nog 3 nummers, maar mij betreft speel je hem lekker terug. Maar we beginnen mee. We beginnen met The Grass. Ja. Zit er nog verhaal bij? Nou, er zit wel wat verhaal bij. Het is een gedicht van Emily Dickinson. En onze grote vriend, hoe heet er? Gerard Nijboer, misschien allemaal haast kwijt, dat maakt er net jaren. Ja. We knippen dit eruit. Jetits van Kalis, die had de muziek daarvan maken. En toen hebben wij hem vregen van, nou ja, of we dat noemen spelen konden. Nou, dat voelde wat zeer vereerd mij en wij ook, dat wij dat doen mochten. Dus Zadwande is het kwam. En dan mag ik nog wel even zeggen, want Wens dit hebben we hier dus die presentatie van de eerste cd. En de eerste is aan hem overhandigd. En die cd die had Nico daar in de hand, meen ik niet. Correct. Zullen we dan gisteren weg even zien? Ja, we gaan er even heen. Ja, dan gaan we het hele verhaal voor het compleet. Voor de meesten die de beeld bij gaan, nogmaals, dit is radio onder oren. CD wordt omheen gehouden. Mijn prachtig mooie vakkant. Het is een soort, wat is het, olieverf? Schilderij? Ja, dat heeft Sikko gemaakt. Ja, dat zeker gemaakt met oma. Ja. Wij zien het er prachtig uit en een beetje Keltische, ja, zei je, dat vind ik mooi green kleur. Meegenomen. Oh, dankjewel. Ja, ik ben gek op ze. Ja. Ik zet mijn plug bij de collega. Super, dan hartstikke bedankt alvast. Mooi. Ja. Zullen wij spelen, jongens? Live in the wind, join String France! So little has to do. I swear of simple green, with only butterflies to brood and bees to entertain, and stir all day to pretty tunes. The breezes fetch along and hold the sunshine in its lap and bow to everything. The grass so little has to do. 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 Threaded use all night like pearls and make itself so fine. A Dutch is a word too common for such a note to sing. And even when it dies to pass in odor so divine, like lonely spices laid to sleep or spikenards perishing. The grass so little has to do. The grass so little has to do. The grass so little has to do. The grass so little has to do.
grass so little has to do. I wish I were a hay. The grass so little has to do. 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 Volgende nummer is een set Ierse tunes. Begin maar, Bas.
derde nummer is een Balkan-nummer. Met even wat instrumenten wisselen. Ja, het gaat je wat heen en weer al, ja, maar het lijkt erom. En de basgitaar. Ja, het gaat al niet goed. En het volgende nummer is Amarici Amari. En dat is een nummer uit de Balkan. Eigenlijk een zigeunernummer. En dat wordt altijd spelen op bruiloften. En het gaat over het baaien van de bruidskat en de bruid enzovoort. Dus Amarici Amari. Oh, ja. Ben je er klaar voor, je man? Ja. Amarici, amari, amarici mi pori, ai, ya la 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 la. Amarici, amari, amarici mi pori, ai, ya la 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 la. Dui, that should do it to me now, me la como ai, ya la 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 la. Dui, that should do it to me now, me la como ai, ya la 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 la. Sachi papa now I, ya la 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 la. Hoi, te mera u, te no sachi papa now I, ya la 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 la. Dui, that should do it, si me la como ai, ya la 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 la. Dui, that should do it, si me la como ai, ya la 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 la. Dui, that should do it, si me la como ai, ya la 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 la. Dui, that should do it, si me la como ai, ya la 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 la.
Wauw, fantastisch jongens, fantastisch. Joint String Friends, album is uit, Oranje dus. Daarin staat er weer de presentatie. Ik zit er maar even bij. Down by the Banks of the Ocean. Prachtige titel trouwens, dus ik er maar even bij. Nog even, Snijn dus. Dit wil ik weer helpen, Snijn de Mond. Dus we kunnen nog een beetje reclame voor mij. Meestal dit al in de Verhellingsshow op televisie trouwens. Waar zit je? Nou, we zitten in Ierse pub O'Kelly's in Grange. Ja. Dus in de stad Grange. En ja, het liedje mooi smoek. Ierse pubke, maar een hele leuke sfeer. Een Albane casino. Ja, een Albane casino. Ja, dat het maar is. En we doen een akoestische optreden. Dus dat is mooi smoek. En daarna een leuke Ierse sessie. Dus het is al je feest. Lekker patje bier erbij, komt helemaal goed. Dankjewel, applaus dames en heren. Yo! Tot de volgende keer jongens, want ze bestellen al een teacher. Ik zal even zien dat we live even een soundcheck. Ja, je kunt even soundchecken jongens. Doe ik even bij de Miss Noorderwind. Hoe is het? Ja, best. Ja? Ja. Vind je dit wat leuke muziek? Want er hoort steeds wat in de Amerikanen en de country sferen. Is dit wat qua folkmuziek wordt funny of net? Ja, ik vind het wel heel gezellig. Ik zie je te riverdance en te springen en te hoppen. Ja, dat is wel heel gezellig, ja. Riverdance ervan, maar ja, dat pakt een beetje verkeerd uit. Maar ik zei ze correct, dit noem ik gewoon een bruiloft, hè. Ik zei het je dan, we kunnen Miss Noorderwind wel waaien als de bruid. Kun ze kiezen tussen die van jou 4 Molly. Ja, toch? Misschien wel. Nou ja, dat is... nou, ik vond het wel een goed idee. Daar had ze wel een vriend dan. Nee, vraag zelf. Hoi. Maar mag haar net voortjaan? Nou... Maakt ze zelf het ziekje? Ja, nee, maar ik denk dat is wel een leuk cultureel dingetje. Ja. We hadden straks nog wel even door. Goed. Ik ga naar twee gasten die zullen kijken even de soundchecken. En dit is echt een live show. Ik kreeg een mailtje van Bernie en die zit hier naast me. Bernie, je komt hier uit Leeuwarden? Ljouwert? Ik woon sinds kort hier in Leeuwarden. Hoe lang al? Nu 3 jaar. Oké. Ja. En waar heb je daarvoor gewoond? Amsterdam. Amsterdam. Ja. En waarom naar Leeuwarden? De liefde of de muziek? Ook de liefde en zo. En kijk, hier in Leeuwarden. Ik heb ook zelf 2 kids en zo. Okay. En zeg maar voor die kinderen en zo is het ook hier. Ja, je toch ietsje relaxer en zo dan Amsterdam en zo. Ik helemaal met je. Ja. Oké. Wie staat naast jou? Wie ben jij? Ik ben Jay Wiz. Oké. En jullie gaan het eerste nummer met z'n tweeën rappen? Ja, we gaan het eerste nummer met z'n tweeën rappen en zo. En we zijn ook een team. Ja. We hebben team DCS, heet het team. Ja, en we hebben ook getalenteerde dames ook in het team. En ik heb maar 3 van die heren meegenomen en zo. Dus meer van de komende tijd gaan jullie meer van ons weer. Zo. Ja, hou ik je aan. Live in Noorderwind, Bernie! Hey! Hey. Girl, je love is bijzonder. Ik zweer het, ik kan niet meer zonder. Vandaan heb ik het handen. Vertrouwen, dit is anders. Ik heb je nodig. Ik voel me schuldig dat ik het nu pas besef toch. Maar dat is niet nodig. Zie de bekende blik in je gezicht als zet dat ik van je hou. Je bent mijn goede baby girl, daarom schrijf ik even dit voor jou. Ik heb je nodig. Ik voel me schuldig dat ik het nu pas besef toch. Ja, je weet ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. Je love me, ik kan niet zonder. Hey, ja, ik zweer ik kan niet zonder. Ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. Wow, ja, je weet ik kan niet zonder. Yeah, je love me, ik kan niet zonder. Ja, ik zweer ik kan niet zonder. Ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. I'm feeling myself on the cross. Why don't die? The trust of the plus. You know the way. Next time dream. This is not the way. So what shall I need? When I was young, they got me. Fuck the past, your job green. Middle fingers for my exes. All of the doubt and the hatred. I did my best so I won't feel kind. All of the moments I got in my mind. All of the struggle face on the kill. That's the reason I'm going fast. Ja, je weet ik kan niet zonder. Yeah. Je love me, je kan niet zonder. Ja, ik zweer ik kan niet zonder. Ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. Hey, je love me, je kan niet zonder. Ja, ik zweer ik kan niet zonder. Ik kan niet zonder. Ja, je weet ik kan niet zonder. Drum chase stamina. Wow. Yo!
Straks meer van Bernie, maar dan had er nog een orenmaat. We krijgen eerst even een break. We gaan nog even wat soundchecken, dames en heren. En het volgende uur onder andere de Sjong-finalisten hier al hier in de studio. Dave Vermeulen komt nog del. Bernie doet nog een nummer. En we hebben Broezen. Wat is Broezen? Dat jij maas is. In het volgende uur. Graag gedaan, Alex. Het waar. Het weer nog spannend, maar de winst is binnen. En nu is het tijd om de kantine op te zieken. Noffelijk, even nice zitten met die team. Glaasje drinken erbij en wat lekkers om te eten. En net te vergeten de favoriete muziek van Dij en Dien Team. En die is altijd in Sneur in Friesland en Snij in Friesland. Bij Omroep Friesland in de Tredde Helte. Vreet je die favorieten nou aan op omroepfriesland.nl/treddehelte. Dus worstel deze, deze of deze? Het onvalsplan is zo simpel als wat. Omroepfriesland.nl/treddehelte. Ik van verliezers. Komt die machine oren en dan brengt die bal. Hij brengt die bal achterin, die heeft achterin. Wat is het? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, Jorretje Maaien, mooie haatklossenvrije formatie om alle voeren in Sint-Anne. Zorg ik op knkb.nl. Pijnlijke gewrichten? Atrosan-tabletten van Avogel is een geneesmiddel dat helpt bij milde gewrichtspijn, zodat u soepel kunt blijven bewegen. De tabletten zijn op basis van Harpagophytum. In Duitsland en Zwitserland wordt dit ingrediënt al veel gebruikt om gewrichtspijn te verminderen. Gewrichtspijn? Atrosan-tabletten van Avogel helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel. Lees voor het kopen de aanwijzing op de verpakking. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken troch. Drukkerij van der Eems en Opel-dealer Engelsma en Winia. Snijd de aubergine in blokjes en strooi er zout over. Ja, dag. Oh ja, tuurlijk. Snijd de aubergine in blokjes en strooi er paprikapoeder over. Zeg ook dag tegen zout. Dat is goed voor je smaak en goed voor je nieren. Kijk voor het kruidenmagazine vol tips en recepten op dagtegenzout.nl. Nierstichting. Je nieren zijn je leven. Dus die schilder komt de steiger af. Ik zeg, schildervriend, ga jij eens even lekker zitten. Wij gaan nu samen een heel erg lekker flesje opentrekken. Het hele huis in de verf voor de prijs van een paar goede flessen wijn. Met Glansgarant wordt uw huis 10 jaar lang geschilderd en onderhouden voor een vast laag bedrag per maand. Het Glansgarant onderhoudsabonnement. Kijk op glansgarant.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Mariette Krol met het NOS Journaal. De privatisering van Holland Casino gaat voorlopig niet door. Minister Dekker trekt het wetsvoorstel in omdat er niet genoeg steun is in de Eerste Kamer. Het kabinet vindt het aanbieden van kansspelen geen taak voor de overheid en wil de Holland Casino verkopen. De Eerste Kamer wil juist dat de staat invloed houdt op kansspelen om gokverslaving tegen te gaan. Dekker beloofde met een nieuw wetsvoorstel te komen, maar trekt het plan voor privatisering dus nu in. De politie heeft een vrouw uit Den Haag aangehouden die sieraden van bejaarden zou hebben gestolen. Ze is verzorgster in een verpleeghuis en daar viel het op dat er telkens sieraden van bewoners verdwenen. Bij onderzoek bleek dat die terechtkwamen bij een juwelier in de buurt. En daar kwam de verdachte de buit inleveren. Bij de vrouw thuis werden tientallen juwelen gevonden. De politie probeert de eigenaren te achterhalen en de sieraden weer terug te geven. Acteur Pier Massini is overleden, melden ANP en Shownieuws. Bij het grote publiek werd hij in de jaren 90 bekend met reclames voor Melkunie. Daarin sprong een koe een zwembad in en riep Massini: "Ik had nog zo gezegd geen bommetje." Massini stond ook op toneel en speelde in films. In 1996 kreeg hij een gouden kalf voor zijn rol in de film Blind Date. Pier Massini was 78. En Kiki Bertens heeft zich bij het tennistoernooi van Rome zonder te spelen gekwalificeerd voor de halve finales. Ze zou vandaag in de kwartfinales tegen Naomi Osaka spelen, maar die trok zich een half uur voor de wedstrijd terug. De Japanse nummer 1 van de wereld kampt met een blessure aan haar rechterhand. De halve finale is morgen. En Bertens tegenstander is de ongeplaatste speelster, de Tsjechische Vondrousova of de Britse Konta. Het weer: bewolking, af en toe zon, maar ook wat regen bij 13 tot 16 graden. In het weekend een stuk warmer, 20 tot 23 graden. Maar er is wel kans op een regen- of onweersbui. Dit was het NOS Journaal. Hulp nodig! Echt genieten deze zomer? Laat je huis goed afgesloten achter. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Begin met een gratis inbraakcheck door Multimate of Hubo. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt.
ben Anja Hagen uit Dokkum en ik leef je plasticvrij. Maar om klimaatverandering echt zien te gaan, moet Europa onder het werk. Stem daarom 23 maart Anja Haga, ChristenUnie SGP. Kijk, mijn eigen reuzenrad. Dus je hebt nu 2 kermisattracties in je achtertuin. Ja, ik ontdekte dat ik met wat extra zonnepanelen nog meer kon besparen. Dus daar hou ik meer over voor mijn attracties. Download de Engie-app en ontdek hoe jij ook kunt besparen op je energieverbruik. Engie. Energie, technologie en optimisme. Stem 23 maart Anja Haga, ChristenUnie SGP. Schrijf je nu gratis in op 50plusmatch.nl. 50plusmatch brengt jou weer samen. Oké, achteruitrijcamera en navigatie heeft hij. Maar dan wit, hè? Of, oh ja, grijs, zwart is ook mooi. Oh, ik weet het niet. Citroën bestaat 100 jaar, maar jij hebt geen 100 jaar om te beslissen. Ontdek de rijk uitgeruste Citroën Origins modellen met unieke personalisatiemogelijkheden. En profiteer nu van een jubileumvoordeel tot maar liefst €2500. Kijk op citroën.nl. Citroën. Je spijsvertering kan je energie geven, maar ook schaamte bezorgen. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maag-Lever-Darmstichting. Ga goed voorbereid en veilig op weg met de Citroën vakantiecheck. Laat de Citroën-dealer uw Citroën controleren op 29 punten. Je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Want een NVM-makelaar heeft meer overzicht van de huizenmarkt, meer expertise in huis om risico's te herkennen, zoals verborgen gebreken, meer kwaliteit, omdat hij het NVM-keurmerk draagt, en kan jou dus ook meer zekerheid bieden. Vandaar de gevleugelde uitspraak, je krijgt meer voor elkaar met een NVM-makelaar. Nooit is de kloof tussen Burger en Brussel zo groot geweest. Brussel wil vegetarische burgers verbieden. Weet jij wat nog meer verboden zou moeten worden? Ga naar schnitzelgate.eu en win een vegetarisch diner in restaurant De Vleeslobby. Schnitzelgate.eu. Dit was een uitzending in de zendtijd Verwarrende Tijden. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Maar noordenwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noordenwind live, Noordenwind live, Noordenwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat het achter de schermen lekker chaotisch is. We moesten nog even meestal soundchecken. We hebben piano's die nog net echt werkje willen. Dus we zullen zien dat we dat al nog voor elkaar krijgen. In ieder geval hebben wij het komende uren straks Dave Vermeulen nog te gast. Die is heel jong nog in Ljouwen het spelen. En we hebben 3 finalisten van Sjong hier in de studio. En de eerste finaliste, tenminste die buis hier te gast, is Tietje Nijsmie. Hammerens, hoi. Hoi. Sjongst al lang? 3 jaar ongeveer. Wat kosten wij? Blauwhuis. Blauwhuis. Ja. En wat wie voor de onleiding om mij Sjong mee te doen? Trommie zanglerares ben ik op jongstens maar en eigenlijk wel meer ervaring. Dat is een tip. Ja. Een beetje een droom voor jou, zangeres te worden? Of is het leuk voor erbij? Leuk voor erbij. Ja. En waar weet? Misschien, we zullen door. Hey, en noem eens die hem Sjong in de finale. Hij hem die zelf uitkiezen of krijg je die tawezen? Zelf uitkozen en dan hebben we het zelf maken naar Fries nummers. Dus maar een besteed nummer is naar een Fries nummer overzetten. Dus welke keer doen we? Million Reasons van Lady Gaga. Hebben we gewoon live doen? Ja. Live naar de win. Amarens, finalist bij Sjong. Doe als mij je zekerheid, niet jou zijn het licht. Doe als mij je zekerheid, maar geen zekerheid. Doe als mij je zekerheid, mijn zekerheid. Weer als ik een patergie examen en mooi. Doe als mij je richting, of is mij net te wooi. Doe als mij je zekerheid, maar geen zekerheid. Doe als mij je zekerheid, mijn zekerheid. Ik smoor in mijn verdriet, als moet ik daar achterliet, omdat het zo net gaat. Heel de rot die
in lucht, ik heb mijn hart vol van steen. Doe als mij in zekerheid, mij in zekerheid. Doe als mij in zekerheid, mijn onzekerheid. Doe zoals anders wat worden, maar ik loos het vaak net. Wil weten waar ik ontdaan ben, want daar is het te laat. Doe als mij in zekerheid, mij in zekerheid. Doe als mij in zekerheid, mijn onzekerheid. Ik smoor in mijn verdriet, als moet ik daar achterliet, omdat het saai net gaat. Heel de rot die mooi het weten, terug mijn onzekerheden, weet ik het soms en meer. Het liefste rood is mij nog zo vaak zo dan is werd ik op tafel, tafel, hey. Ja, mij wat ik heb, elke hertslag truwt mij vierde bij die woord. Ik ben zo onzeker, zeker, zeker. Ik smoor in mijn verdriet, als moet ik daar achterliet, omdat het saai net gaat. Heel de rot die mooi het weten, terug mijn onzekerheden, weet ik het soms en meer. Liefste rood is mij nog zo vaak, liefste rood is mij nog zo vaak, liefste rood is mij nog zo vaak zo. Is dat Dennis Jong nog? Ja. Oh, ja, ik denk, ik wil nog wel eens wreed inbreken in een nummer en dan komt er nog een aria. En dan wordt iedereen leuk op me, dat mag ik net aan. Nee, dat moet ik niet. Ik vond het hartstikke goed, hè? Ja, dankjewel. Zo een beetje tevreden? Ja. Ja, dit wordt een hectisch programma dit, hè? Dan moet je nog even snel soundchecken. Daarom. Gaat je nog voorbereiden op zo'n finale bij Jong of Sjors het wel? Ik zeg het wel. Ja. En waar weet? Ja, precies. Jij hebt vaker wat van die? Misschien. Hoop het. Dank u wel. Hartstikke mooi. Applaus, dames en heren. Ja, voor Jong. Rowan komt erbij. Dus de volgende finalist. Ja, de komende weekend volle meer van dat soort jonge talenten hier bij u in Noorderwien. En dan komt die finale droen. Bist wel wat zenuwachtig of net? Ja, natuurlijk. Het is sowieso spannend, maar het is superleuk om te doen. En wat wie voor de aanleiding om mij te doen, Jong? Nou, gewoon een poster in de kantine zien hingen en denken van, kist proberen je. Dit is de eerste stap richting Ziggo Dome. Eigenlijk hoop ik het wel, maar... Zo mooi, hè? Ja. Jongste protten, thuis? Of best ook wel prachtig op mijn optredens op podia te vinden? Of is het vooral thuis nog? Ja, thuis worden ze sowieso gek van mij. Maar ik dingen op squallen en zo. En wat noemen ze jongs graag? Wat voor soort muziek is leuk? Nou, Engelstalig vind ik wel leuk. Nou, in het Fries? Ja, nou in het Fries, ja. En welk nummer hast vertaald, zeg maar? All I Want van Cordell. Oké. En hast het dwaal litten? Of Nee, zelf. Zelf? Ja. Eigen vertaling? Ja. Wauw. Bist er klaar voor? Ja. Dames en heren, Rowan, live in Noorderwien! Wat ik wil is echt niet meer. Hij stemt hier in mijn neer. Als zie nog eens ik staan. Zo ik denk als een lokker man. Op een dag zeg ik haar steen. Zo mooi, zo prachtig in de kleed.
het mij dan wat er verkeerd is gang? Wat ik hoor is en wat ik door is, zijn niet te zieken, die krijg zal lief is als hij. Geweldig. Ik vond het fantastisch. Nou, dan maak ik het toch vreemd. Wat vond je er zelf van? Ja, het kan altijd beter, maar ik ben op zich wel tevreden. Op zijn Fries, het koel minder. Ja, het kon minder. Ja. Nou ja, maar hier, radiostudio, de camera's op. Nou, ik vond het hartstikke prima. Is je nog speciaal voorbereiden op die finale? Of? Ja, telkens erop pakken en trofen. Ja, totdat de familie denkt, had ik nog een oornummer. Ja. Dus zeg ik van, nou, ik is het een keer ophalen. En dan denk ik, nou, ik ga oefenen, dus nee. Kom eens even om. Mijn naar je repertoire best altijd welkom. Te gek, weer dank. Dames en heren, jong finalist, ja! Ik haal even een man bij de Barwij. Foppe, kom hier even. Foppe, land ken ik van Strawelte. Die ken ik al heel lang. En hij dacht, wist wat, ik stuur mijn zwan hierheen, of mijn zoon. Hier ervan. Ja. En hoe ik zelf net voor de camera, maar ja, zo werkt dat hier niet, Foppeland. Ja, zien die kan ik nooit nee zeggen, dat wist. Wij maar eerst even hoe die een t-shirt had. Ja. De doel lezen. Ja. Dus hij zei, maak even reclame voor mij. En terecht trouwens. Nee, ik heb het zien hier. De doel lezen. Feestje in Boetenpost. Wordt ongelooflijk. Er komen ieder jaar pro de meesten. Er komen ieder jaar pro de bands. Het wordt hartstikke leuk. En heel misschien, dat zou ik nog even mee. Kijk, zo hoor ik het graag. Doel is een geweldige fenomeen tussen. We hebben al hier nek op het Bevrijdingsfestival. Mooie Frieske evergreens, maar dan op de happy hardcore wijze. Ja, zat jij het, hè? Ja, absoluut. Is het dus voor in de Polonaise of niet? Nee, ik denk dat we op het podium een beetje springen, maar je wordt bekende noemers, denk ik. Ik ken de Trois, dus dit zie ik spelen, dus dat komt helemaal goed, Willem. Ik vind het toch wel een mooi momentje. Was toen even de beide heren introduceren? Ja, wist wil ik de beide heren introduceren. Ik wel een interview voor die. Meestal hartstikke welkom bij het tweede uur van Noorderwien Live. We hebben twee prachtig mooie nieuwe artiesten van hem. Het is heel apart wat hier gebeurt, want namelijk deze jongens die hier tot 2 weken geleden nog net een nummer maken. Verleden week bij de studio ingang haar nummer opnam. Aaron de Snijn had een clip opnam. En inmiddels mij ze zelf vertellen ten eerste waar ze binnen dood best. Even een applaus graag. Waar bist u? Ik ben Stijn. Ja, dat wist ik wel, want mijn zoon. En waar bist u? Nou, ik ben Sven. Dat ben Sven. En Sven, waar komst u bij? Uit Giekerk. Maar ik ben net zo goed in Fries, nou. Dus... Ik vind het heel goed, Sven. Maar ik ken die van het shorttrekken. Dat is namelijk volgens mij tredwen bij het NK shorttrack. En toen wie is het vlak achter Daan Breusma, toch? Ja, ik zit hem op de hielen, ja? Dus Daan die, meestal even een tred bij het Nederlands kampioenschap shorttrack. En Stijn, doe best ik shorttrekker? Ja. En volgens mij bestond Nederlands kampioen oorlossing worden dit hier. Klopt. Maar, ja, meestal niet applaus. Ja. 2 shorttrackers in spelen, dus... Maar goed, je hebt nog wat meer. Vertel eens even, Stijn. Wat doen we nog meer? Nou, we gaan een YouTube-kanaal Broezen. En daar doe je wat onze sportvlogs, sisma, en wat orenfilmpjes. En we dachten, we moeten onze eigen rap een beetje maatje. Dus we gaan een rap maken vorige week. Dat gaan we wijs online gooid. Nou, het is nog 2 dagen verder en we gaan al 2000 weergaven. Dus ik het best mooi. Hoeveel weergaven? 2000. 2000, dat is een hele soort, Sven. Hè? Ja. Maar wat wordt je hem carrière nou? Wordt je hem carrière nou short trekken of wordt je hem carrière nou, jong? Wordt je hem carrière nou jong? Nou, mijn wordt short track, maar wie weet. Mijn Fries is net zo goed, jongens. Ik kom net uit mijn woorden. Het mag ook wel in Nederlands, Sven, maar wat ga je door met short trekken? Ga je door met zingen? Short track, beide natuurlijk. Okay. En waar ga je echt grof geld verdienen? Moeilijk. Short track. Oké, mensen, broezen! Yo, Sven. Hey Stijn, ik ben hier met de TA's in de studio en we zijn bezig met een echt lekker nummertje. Kom je er ook op? Oh, dat mag ik niet horen. Ja. Ben on the road in Friesland. Ik heb die ijs om mijn nek, ik vries man. Ik glij naar haar, lijkt
kijken als ik schiet, man. Rolie om mijn pols, maar ze weten dat ik vies, man. Ze was zich elke dag goed met die lotion. En snel, maar ik neuk een slow motion. Binnen 5 minuten was mijn bed alle ocean. Maar respect voor vrouwen hebben, dat is mijn motion. Ze had een lange nek, net de Efteling. Ik deed haar niet, maar wel de tweeling. Die meid gaat los op mijn beat, noem het losgeld. Ja, die meiden om je heen, ja dat kost geld. Neem niet op als die meid je weer belt. Want hoogstwaarschijnlijk wil ze weer geld. Ik ben op mijn money net Louise. Sta in de min, maar ben geen vriezer. Met Sven? Yo man, ik sta in de file. Met 5 minuten ben ik bij je. Ah, is goed man, tot zo. Tot zo. Ben on the road in Friesland. Doen SO naar DH voor deze beat, man. Stijn en Sven op deze track is fucking briljant. Onze stemmen net zo helder als een diamant. Ze was zich elke dag goed met die lotion. Ze gaat veel te snel, net stop motion. Ze is goed in bed, dus ik geef haar promotion. Ze vaart op mij net een bootje in de ocean. Ik sta op Insta met mijn Gucci belt. Het is je ex die mij weer belt. Je zegt je hebt alleen met mij contactdoos, maar heb meer stekkers in je contactdoos. Ik bouw graag, maar ben geen baller. Ik leg je in je bed voor een knaller. Als je de boel, doe ik niet. Ketsen was de reden dat je mij binnenliet. Haks, bedankt voor... Hallo met Stijn. Hey Stijn, Scoopa Poepa. We hebben een fucking dik nummer opgenomen, ouwe. Skia Poepa. Voor dit mooie nummertje. Ja, leuk man. Skia La Parole. Ja, Skia Poepa. Later. Broezen, ja, bij Sven en Stijn. Ik vond het hartstikke leuk. Hoe moet dit? Nou ja. Alleen maar zitten. Ja, maar dan... Ja, donder er maar naar beneden. Ja, leuk hè? Ja, mooi man. Wordt een hit of niet? Het kan niet anders. Dat kan niet anders. Dat dacht ik. Hoe ziet jouw weekend er verder uit? Moet je nog trainen, spelen of rijden? Hoe zit het met jou? Nou ja, morgen gaan we even op pad voor een nieuwe YouTube-video. Okay. En laatst hadden we een giveaway met AirPods, dus die brengen we ook langs bij een meisje. Een hele leuke dame. Maar, Yo, bitch is mine. Yeah, your bitch is mine, man. Hoe zit het met je seizoen? Nou, uw seizoen is het nou in het zomerseizoen. Ja. Dat we... Dom je flikkert, denk ik wel. Nou ja, soepen. Nee, nee fietsen, skiën, kracht trainen en... En na je week naar de doel leren. Na je week naar de doel leren, ja. Ik zou zitten door een gasttrain. Jongens, ik vind hem fantastisch. Ik ging trom met mijn sport, dus ik zong voor gezond voor lijf en leden. Maar ik ging trom met de muziek. Ik vond het hartstikke leuk, noem ik het. Dank u wel. Dank u wel. Dames en heren, broezen, ja. Bernie, ga maar weer staan. We gaan aan even met de dames, de missen nog op een foto. Ik stel je bij de verste misfotograaf, is het, hè? Jazeker. Hoe lang doet dit al? Toch ik het 4e jaar al. Jeetje. Dat we dag. Ja, u is een hele gongheertje van. Ja, klopt. We maar aan even een momentje ziekje, hè? Komt goed. Ja, had je al een idee wat we het waren qua fotosessie hier? Ik hier met Celine hier geleverd online. We hebben de fotocameraatje. Dat is aan de kant waar de Amerikaanse artiesten zit. Als toen erin slaagt om die dame ervoor te krijgen, dan gaan we even een mooie sessie doen. Goed zo. Ik geef naar zeg ik hem het moeilijke werk doen. Bernie, wie heb je nu naast je te staan? Hayes. Welkom. Aangenaam. Jullie rappen constant met elkaar, projecten, bezig met muziek maken? Ja, we zijn met 3, 4 jongens zo. Ja. Stoer man. Ja toch. En allemaal Leeuwarden? Ja, allemaal wonen in Leeuwarden. Nee, een paar niet en zo. Ja, Blij met de nieuwe burgemeester? Ja, ik volg... Boema. Ja toch? CDA. Hey, Boema. Boema. Ja, daar ben ik helemaal voor. Hey, what's the song you gonna do? Broken Tijden. Oké, Bernie live in Ornewin. Mijn Boema. Broken tijden had ik ook, zware tijden had ik ook. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Maar nu mag ik niet klagen. Zware tijden ken ik ook, zware tijden ken ik ook. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Ja. Maar nu moet ik niet klagen. Ik ken de dagen in de jungle en de cel. Ja, mijn leven was een hel, plus mijn jeugd die ging te snel. Ik was elke dag in de streets, ik moest rennen voor police. Mensen gunden me niets, vrienden werden enemies.
Ik ken die tijden, ik ken die dagen, zoals we ook niet eens praten. Geef als mocht gewoon naar internaten. Dan naar de bijes, kon niet goed slapen. Nu ben ik positief bezig, moet het maken. Ben gefocust op muziek, broertje, ik moet het maken. Zoveel boze ogen om me heen, maar ik kan niet falen. 3 chases stamina, mijn team draait niet op verhalen. Praat money met mezelf, Chinees kan ik dan vertalen. Wanneer ik het heb gemaakt, zet ik mama goed. Bouw een villa, daar een zuur en ik verlaat de hoed. Ik ben gefocust op muziek, inshallah komt het goed. Make kids get paper, that is what I do. Ja, ik doe het voor de fam en ik doe het voor de gang en ik doe het voor de nation. Ik heb love voor het team, J. Wills, Bernie en me is een combination. Rokke tijden had ik ook, zware tijden had ik ook. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Maar nu moet ik niet klagen. Rokke tijden ken ik ook, zware tijden ken ik ook. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Ik ken die tijden, ik ken die dagen. Maar nu mag ik niet klagen. Free kilo, man. Oh, ja. Dames en heren, applaus! Dank je. Bernie en Simaten. En ik ben zo blij dat ze nou mensen mij gewoon mailen van, goh, we gaan een leuke single uit. Want hoe zit het? Je hebt de single uit? Ja, de single heet Ik Kan Niet Zonder. En dat heb ik samen met J. Wills gedaan ook. En zo. En is het just een audio-release of zit daar ook nog een clip bij? Ja, we hebben ook een clip erbij gemaakt, een mooie videoclip. Hoe kunnen we die het makkelijkste vinden? Ja, op YouTube. Ja? Bernie. Ja, Bernie? Ik Kan Niet Zonder. Bernie FT J. Wills. Oké. Ja. Kom je weer? Ja, sowieso. Ik wil ook hier graag. Ja, als we een nieuwe single hebben uitgebracht, graag hier weer komen om te promoten. Je weet toch? Ik zeg bij deze hier best altijd welkom. Oké, dan. Welkom. Ja, dankjewel. Dat is goed, bedankt hè. Hartstikke mooi, man. Hey, see you next time. Oké. We gaan net zo heel lang meer tot de break. Ik ga even naar de hoek van de studio, dames en heren. Het is al hartstikke voor de break, maar jullie hadden hier een fotosessie. Alle missen maar even mooi op een foto, is het? Jazeker. Is dit nou inmiddels redelijk routineus? Dorst? Ja, ik ben nog wel gewend dat als ik een camera show dat ik meteen aan het lachen ben. Ja. Bling! Bling! Ja. Is het een beetje mooie kleur? Reed, ken het zo een beetje of net? Ja, jawel. Ja. Ben je ook een beetje, nou, wat betreft ervaren met fotoshoots dus? Jazeker, ja. We krijgen het hele traject ook heel veel fotoshoots. En dit is in een fotoshoot blik een beetje zo... Ja, een beetje lachen ja, beetje en serieus kijken. Ja, ik ben een beetje stoer, dacht ik of net? Ja. Oké. Hartstikke gong moest jongen hier. Ja. Mij we daar wel bij hingen? Heel graag zelfs, ja. Oké, nou dat vinden wij ook leuk. Fotograaf, Ginding Gong bij de fotoshoot hier. Kom goed. Hartstikke mooi. Kijk, wij aan zijn strok in met het laatste jaar loeren van dit programma, dames en heren. Dan hebben we Dave Vermeulen hier te gast. Geweldige muzikant, jong zit er in scooters. Maar ik ben blij dat hij dus hier in de studio gaat. Maar hij moet eerst even soundchecken. Onderwijs zit hij ook naar de missen te zien. Dat komt je wel goed. Graag gedaan, Alex! Hey Fortrijder, wil jij dit voorjaar zorgeloos, veilig en blinkend de weg op? Wensink regelt het voor je met de gratis lentecheck. Kom voor 21 juni langs bij Fort Wensink in Leeuwarden of Sneek. Bekijk de actie op wensink.nl/komlangs. Inspiratie en handige tips van Intuun vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabiltuin. Rond 50 verkeerpunten toch heel Nederland. Shop voor een dealer bij die in de buurt op terrasentrends.nl. 50 plus. En op zoek naar je nieuwe liefde? Schrijf je dan gratis in op 50plusmatch.nl. 50 plus match brengt jou weer samen. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Heeft u behoefte aan iemand die bij u langskomt voor een kopje koffie? Met dezelfde interesses en met wie het echt klikt? Het Nationaal Ouderenfonds zoekt een vrijwilliger die bij u past. Want ouder worden doe je samen met het Nationaal Ouderenfonds. Kijk op ouderenfonds.nl of bel 0800 1325. Het geluk van Nederland, dat is de Achterhoek. Met tal van attracties en evenementen voor het hele gezin. Voor ieder wat wils, want de Achterhoek is verrassend veelzijdig en lekker dichtbij. Kijk op Achterhoek.nl voor leuke tips en ideeën. Echt Achterhoek. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Azes het laatste jaloeren met Dave Vermeulen, bekend van de voiceback van zijn band Voltage, maar hij is ook solo on tour. En dat zal hij aan sinds jaren later in Noorderweer Live. Maar eerst het nice uit de provincie met Dieter Sijers.
De slachterij in Drachten werd de eigenaar van het bedrijf en inspecteur van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit Delslijn had, maar weer iepen. Na het incident was de vergunning van de slachterij in Lutsen, maar na peteren is besloten dat er van man die al werd slachten worden maai. Er ben wel betingsten verboen, zo maar de eigenaar van de slachterij net wezen als de inspecteurs van de Voedsel- en Warenautoriteit komen om te controleren. De politie is nog dwaande met onderzoek naar het geweld in de inspecteur en daarna bepaalt justitie wat de eigenaar van de slachterij vervolgen wordt. Supermerk Jumbo roept zijn Friesk minkt gehak weer om. In het vlees zit mogelijk de salmonella-bacterie en de kist ziek van worden. Als het gehak goed bakt wordt, dan gaat de bacterie deel en is er geen risico. De salmonella is voend bij een reguliere kwaliteitscontrole. Mogelijk ben ik sapbaltjes, bargebrietwassen en sausijzen besmet met de salmonella, zegt Jumbo. Klanten kunnen het vlees dat ze dat kocht hebben weer ombrengen naar de winkel. Bernard van Haarsma-Buma had er alle vertrouwen in dat zijn zoon Siebrand Buma het goed dwaan zal als burgemeester van Ljouwert. En ik al had hij het Buma zelfs ik burgemeester West, hij denkt net dat hij zijn zoon het vak nog goed te leren. Burgemeester wezen is een orentak van sport als leider van een politieke partij wezen, maar nevens Buma senior had zijn zoon genoeg in zijn mars. Maar hij heeft natuurlijk veel meer dieren in zijn leven. Dus op alle andere dingen heeft hij bestuurlijk dwaan de West. Dus nee, dat komt wel goed. Buma senior ben het zelfs in Ljouwert en dus wordt zijn zoon nou zijn burgerheid. On het Zuidvliet in Ljouwert is een auto uit de baan. Die auto's die midden op de dik en zware voor een soort verkeershinder omdat de dik in beide richtingen dicht weer. Toen de brandwacht te plak kwam, stier de voorkant van de auto al helemaal in de brand. Nou, gedachten is het vuur ontstien terug een technisch mankement. Dan het waar. De lucht is beroemd, het is wel meer droog. Er zit een matige onvrij krachtige en wat is te winnen en het is een graad als 16. Morgen wordt het een simmerdag, mooi zinnen, maar de lucht kan echt berinnen en er is ook wel kans op een buiken. Het wordt 21 graden. Snijn wisselen zinnen en bewolking elkaar aan en dan wordt het 19 graden. Komt die machine onderin en dan brengt die bal. Hij brengt die bal achterin, die heeft achterin. Wat is het? Ja, dat is Geertsen in Friesland. Wees erbij. Snijn, Jorretje maaien, mooie haatklossenvrije formaage om 11 uur in Sint-Anne. Zorg ik op knkb.nl. Multiple sclerose is een zenuwslopende ziekte die veel vragen oproept. Hebt u een vraag over leven met MS en weet u niet waar u met uw vraag terecht kunt? Bel dan het MS-loket. Dat brengt u in contact met de juiste deskundige die antwoord kan geven op uw vraag. Bel 0800 1066 voor de weg van vraag naar antwoord. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Waar je ook op vakantie bent deze zomer. Juich live voor Tom tijdens de tour. Met Kanaal Digitaal op vakantie kijk je bijna overal in Europa live Nederlandse televisie. Dus geen gedoe met wankele wifi. Ga naar kanaaldigitaal.nl of een verkooppunt en kijk nu tijdelijk de eerste maand gratis. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Lieds, Jelle dacht ik mij Noorderwien live, het muzikale dorpsplein van Friesland. Dave Meulens zit er al klaar voor, die had al even een soundcheck. De kaas is de column van Volkert. Volkert, hoe is het, jongen? Ja, best. Ja, ik sta hier alweer klaar, hè. Ja. Dus, maar daar best ik wel weer aardig op dreven van de middag. Ja, je wordt zwit nog wel wat op een kop, maar voor de rest hier het is meer de drokte en de chaos hier. Ja, de best wel weer back in business. Ja, back in business. Ja, nou, ik hier behoorlijk de griep, kan ik je vertellen. Dus, ja, wie het slim? Ja, wie behoorlijk slim, ja. Is het druk of net? Ik moet net om mijn griep haken, kom op maar. Heb het druk? Nou, op zich, ik heb nog even 2 weken hoek net te spelen, dus dat is wel even lekker. En ben druk ontschreeuwen van een nieuwe voorstelling, dus daar zit wel even wat werk in. En verder, dan heb ik het dus even rustig. Bij de bar, hè? Er is een man, hij heeft inmiddels wat ervaring. In de showbusiness is het natuurlijk knoerd soms, hè? Ja, dat is net makkelijk. Nee. Dus het werkje. Vallen en opstaan? Ja, hallen of stilstaan vaak. En je kan nooit net bezig wezen. Dus je moet er altijd terug. Het verhaal, Joort, van deze 2 dames is dat ze hier kwamen met een prachtig mooie keyboard. Met de keyboard doet het net. Oh, dat jij er dus ook bij. Ja. En vaak dan geven altijd uit dat alles het maar doet. Ja. Maar het blijft gewoon techniek, hè. Dus hebben wij het initiatief genomen om deze beide dames in de finale van Jongstien om even boeten de uitsturing om nog even een filmpje van hun te maken, maar online te gooien. En dat wij hem hopelijk na een week of de week erop even weer uitnodigen om
Opvreten Mick, je bent uit deze studio en je wint er zak leer voor. Ja, inderdaad. Ja. Ja, het is heel erg balen. Ja, keyboard, want we 50 weken in de week, in hier, hebben wij daar een vleugel te staan. Die zit toevallig hier in de studio. Ja. Balen, hè? Ja, ik vind het heel jammer. Ja. In bord oefenen? Ja. Welk nummer Game Dwaan trouwens dan? Nou, we dienen van Elvis Presley. I Can't Help Falling in Love with You. Ligt dan niet Fries natuurlijk. Ja. En waar speelt het en waar is jong bij je? Ik speel piano. Doe zo achter de piano. Ja. Oh, ja. En doe zo jongen. Ja. Wat kun je de tekst een beetje te hollen? Jawel. Liedstukje. Even voor het gevoel. Als ik thuis joch, sjoch ik ons niets meer. Ik ben het liefst bij tijd. Ik ken net zonder tijd. Ja. Jeetje. Treed je hem vaker met elkaar op? Of is het jong dat je hem bij elkaar gebracht had? Ja, eigenlijk vooral door Sean. Ja. En tussen een mooie vleugel te staan? Nou, nee, geen Nee, hè? Speel het wel een protten? Ja. Protten hoeft niet. Les? Ja, ik heb nog les nu. Oké. En doe je les? Ja, ik zit nu San hier op zangles. Ja. Goed. Ik maak je het goed met hem. Jim, kom maar weg lopen en dan gaat het goed. Zullen we het zo oppraten? Ja, is goed. Oké. Applaus voor Elise en Sanne! Volgens, het leven is vrouw, het leven is vreed. Zeer vreed, heel vreed. En daar gaat eigenlijk die kalm mee over. Vertel. Zal ik hem doen? Dan branden we los. De meeste mensen weten wel dat ik een artiest en theatermaker ben. Dat is een prachtvak. Maar daarnaast ben ik ook, al 3 hier, veehouder. Ja, ik heb als alle boeren een UBN-nummer, een uniek bedrijfsnummer. Ik sta geregistreerd, krijg als alle boeren, bij de RVO, Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. En ik heb een online RVO-account met een officiële stallijst. En in mijn stal stiet dier NL 04760. Oftewel, een dwergguide. En ik neem haar gewoon sikke. Ja, wij leven in een land waar elk veebeest geregistreerd staan, zodat de instanties altijd weten waar het gevaar zit. En ik al heeft maar 1 dwergguide, vader leuk, dan best ook gewoon veehouder. En daarom maak ik me eens een beetje zorgen, want het kan joet of morgen samen wezen dat ik 150 dierenactivisten in de tuin heb. Maar eens ken ik daar net een grapje over maken, want Aron de man die wint er 150 dierenactivisten die het inbrutsen in een bargenstal en daarmee ontlacht brengen worden hoe verschrikkelijk de boeren in Nederland wel net met haar en vee omgingen. De discussie tussen boer- en beestenrugtenorganisaties die dwor je al een mooi skoft, maar het neemt nou zeer zwargelijke vormen aan. Wel heb je in een vrij land waar elke in een mening heeft en best uit zien de veehouderij vindt het sneu dat beesten in een stal staan en daarom geen vlees is helemaal prima. Dat mooi. Maar nou dierenactivisten bij de boer inbrekken, maar 150 man op een heem staan, maar zijn al vestjes jongen van push hem jou, help de biggetjes gauw. Bargen in dit geval loslitten willen zodat ze vrij binnen en daarmee de volksgezondheid in gevaar brengen en menen dat bargen zwier mishandelen worden, lik als keigeiten, hen en skiep. Die mensen hebben dus net helemaal goed verdiepen in de wierengang van zaken binnen een boerenbedrijf. Want de feiten binnen nergens in de wereld het best net zo goed als in Nederland. Een boer heeft zich al meer regels en wetten omgaande milieu en diervriendelijks te houden dan dat wij in de gaten hebben. Een koe hoeft maar 3 keer te volle te kucheling. Een guide hoeft maar onder diarree te zitten. Een boer hoeft maar 2 gram te volle dong uit te rieden. Een skiep hoeft maar te hinken omdat ze zich verstapt het. En een hen hoeft maar miauw te zitten in steef van tak tak. Of de boer heeft een inspectie op het heem om te zien wat er aan de hand is. In ons land staan er heel wat tegen op de boerruchten. En zo hij de regels en de wetten ons in leers lappen, dan heeft een boer simpelweg net eens bestaansrecht, want dan gaat het bedrijf dadelijk op slot. Dus als die dierenactivisten van Meet the Victims dit nou even weten hielden, dat een boer zijn uiterste best doet om zijn beesten maar zwaar te behandelen, dan hier de wetvier van Meet the Victims als stukje waardering de boer een taart in de vorm van een barigjoen. Een oor een bosk blom van zijn vrouw maar een kaartje werd op steenken van hartelijk wensen dat je het zo goed doen. En dan hielden de oren
40 activisten de boer een hongersquotie kennen en hin ze kennen tegen tank dat die dag en nacht inzest voor uw steekje spek. En dan hin ze maar zijn handsong, de boer, dat is de kerel. Ja, Volkert, dankjewel jongen. Mooi, duidelijk verhaal. Zo hebben we het graag. Nou, altijd maar duidelijk is. Ja. Nou? Komt het gauw hè? Ja, over 2 weken denk ik. You got a deal. Dan hebben we. Maar dan weer over een onderwerp en wat het naar je brengt. Het leven is onuitputtelijk, toch? Nou, dat dacht ik. Dat is een feit. Ik ga weer even achter de bar voordat ik naar Dave Vermeulen terugren. Ik zag Miss Noorderwien. Had je een beetje leuke mikjes, hè? Ja, ik wel. Hij wordt een beetje met de shoot of net? Ja, maar ik ben heel kieskeurig met mijn foto's. Dus. Ja, dat is mij toch? Maar, lekker eigenwijs. Ik leo Martijn op zijn beurt als er zit dat er de beste foto's zullen uit ziekje. Ja, want Martijn moest meer uitlezen. Dit is een beetje oranje kleur. Botst dat net met de rode kleur van die gardinen, of net? Nee, vol op zich wel mij. Het kamer op zich ik wel een beetje voor uitzees, maar dus dat is wel mooi. Ja. We zullen hem kunnen publiceren. Dus pro dit soort zeg maar, portretfotografie? Ja, ik wil het volle meer. Ik doe aan het wannen samen, maar het is echt mijn mission dat ik het meeste doe. Ja. Dat is wel leuk. Gezellig toch? Zeker. Goed. Kom straks nog alleen bij waarom. Want Dave Vermeulen, hij speelt jong in scooters. Dan is hij mijn muzikale maat, zeg ik er voor even bij. Nu ben je even alleen. Ik vind het ontzettend leuk dat je er bent. Ik volg je al een tijdje op Facebook. Ze gaan er dingen met social media. Gelukkig was je eens een keer in de buurt om jou uit te nodigen. Dus welkom in Noorderwien Live. Dankjewel. Hoe is het bij jou? Te zijn? Ja, goed. Ja. Solo, duo, band. Je bestrijkt het hele firmament bijna. Hè? Alles doe ik, zeg het maar. Wat brengt jou in scooters vanavond? Is dat een soort singer-songwriter? De plaat is net uit, hè? Ja, ik heb inderdaad een EP'tje uitgebracht. Ja. En het is een soort Welcome to my living room heet de tour. En het is een beetje, ik schrijf veel liedjes in de huiskamersetting. En ik luister heel veel muziek. Dus ik speel wat liedjes van de EP. Een paar covertjes, nieuwe dingetjes. Dus het is gewoon lekker gezellig, intiem. Back to basic. Juist. Ja, ja. En dat doe je niet alleen, hè? Nee, ik heb een maat van mij bij. Ingo Jette speelt mooi pedalsteel, zoals je er vaak in een soort country music terug hoort. Nee, is te gek. Ja. Voltage, staat daar nog voor iets op agenda de komende tijd? Ja, we gaan denk ik morgen of zo een aantal shows en zo aankondigen. En we doen Oerok. Oh, dat is de Gek Festival. Ja, we spelen eigenlijk normaal gesproken altijd op Cross Guitars Festival. Ja. En dit jaar Oerok. Daar hebben we heel veel zin in. Kan ik me voorstellen, ja. Druk dus, spelen het hele land door. Ja, alleen maar druk en spelen. En, Ga je de grens wel eens over? Nou, we hebben wel iets in België geloof ik staan en zo deze zomer. Dus dat is wel... nee, maar ik vind je muziek ook wel alleen. Net zoals je singer-songwriter plaat, EP. Ik denk, dit is eigenlijk, het klinkt ook heel internationaal wat dat betreft. Ja, dat is de lange termijn doel. Ja. Komt goed. De droom. De dream, zeggen wij in Friesland. Vanavond van alles wat dus. Eigen nummers, wat covers, gewoon aanvoelen. Is dat het ook? Dat je denkt, een beetje die kant op met zo'n zaal? Of staat zo'n setlist voor jou helemaal klaar van tevoren? Nou, ik heb wel een aantal richtpunten qua songs en setlist. Maar als ik denk van, ik wil deze ertussen doen, dan gaat die... nee, daar vind ik het spontane wel van die Welcome to my living room tour. Weet je, het is gewoon een soort huiskamer in elke kroeg dan. En dan kan alles gebeuren. This is your living room. Studio van Noorderwien Live. He's all yours. Live in Noorderwien, Dave Vermeulen, dames en heren. You got a house upon a hill, far away from where it all began. Friends and family helping all the way. Settle down with a smile on your face. From the country to the city life. A river in the garden and a beer on the side. Making music is a way of life. Calling out to the dog on the porch tonight. Take my hand, trust me now. Spread your wings and learn to fly. The memories can fade away, telling the stories in a brand new way.
describe our gratitude. Well, this beautiful gift is a part of you. Take my hand, trust me now. Spread your wings and learn to fly. Take my hand, we made a vow. Spread your wings and learn to fly. Spread your wings and learn to fly. I'll spread my wings and learn to fly. Dankjewel. Dave Vermeulen, hij is nog even met zijn gitaar bezig. Kom zo bij je terug, Dave. Want ik ken even naar mensen Noorderwind en die vertelde natuurlijk correct. Ik hou van singer-songwriter, beetje country muziek, Amerikanen. This is the man. Ja, we gaan overkeren, dat weet ik wel. Dat. Ja, hè? Heb ik nog een zachte G? Ja, helemaal een gentleman, hè? Ja. Nee, ik maar vind dit komt wel heel dicht bij die smaak, ja, denk dit ik. vind ik wel heel erg mooi, inderdaad. Ja. Dit zoek ik ze op Spotify opziekje en dan, ja. Lekker wegdromen. Ja, zeker. Hij doet daar nog het waar noemen. Daar ben ik heel blij mee. Dave Vermeulen. Uit Helmond, geloof ik, hè? Uit Helmond. Woon je daar nog of niet? Ja, zeker woon ik daar, tuurlijk. Is dat een streek waar je, zoals wij Friesen wel een beetje aan Friesland kunnen, willen hangen? Dat jij een beetje aan dat Helmond en Limburg hangt? Helmond en het is Brabant, hè? Brabant, sorry. Ja, excuus. Nee, ja, weet je, Helmond is voor mij ook je van het. Ja. Ik zit daar op mijn plek, ik heb daar alles. Ik heb ook een muziekschooltje. Okay. En ja, weet je, daar kom ik altijd lekker thuis. Ja. Heerlijk. Dat gevoel, hè? Ja. Geef je veel les? Of? Ja, ik geef door de week gitaarlessen. Ja. En in de weekenden sta ik op het podium. Ja. What a life. Heerlijk lijkt mij. Ja, fijner wordt het niet. Brabant, hoe kom je bij Limburg? Gek. Ja, ik had geen Reinders vandaag, dus vandaar de verwarring. Ja. Hoe heet het nummer wat je nu gaat doen? Nou, ik wil eigenlijk een covertje doen van Tom Petty. Ben ik altijd voor. Nou ja, ik ook. Ja. We hebben toevallig, ik weet niet meer, ik zeg nou december uit mijn hoofd, in Drachten gespeeld in de Iduna. Met Tom Petty Tribute, waar ook een tour voor doen voor zijn muziek. Ja. Dus ik dacht, nou, dan moet ik wel Tom Petty covertje doen, toch? May he rest in peace. Tom Petty. Well, I won't back down. No, I won't back down. You can stand me up at the gates of hell, but I won't back down. I'm gonna stand my ground. Won't be turned around. In a world that keeps on dragging me down. Stand my ground, and I won't back down. Hey, baby, there ain't no easy way out. Hey, I will stand my ground, and I won't back down. Well, right, and I got just one life, and a world that keeps on pushing me around, but I'll stand my ground, and I won't back down. Hey,
Wauw, wat een trots. Wat een noemer trouwens, ik Tom Petty. Die muziek vind ik zo sterk dat ik de koortjes gewoon in mijn hoofd er dan bij heb. Volgende keer mag je meedoen. Ja, nou, dat ga ik je niet aanraden. Learn to Fly EP-titel, die komt dan ook bij Tom Petty vandaan? Of is dat te makkelijk? Misschien is daar wel een inkoppertje, ja. Maar het was het liedje waar ik voor Sanne Hans, beter bekend als... ik doe ondertussen even staan. Ja, graag, ja. Miss Montreal. Miss Montreal had ik geschreven bij Late Night als soort van verrassing. En het was zo'n fijn liedje wat ik eigenlijk in een dag geschreven had. Dat ik dacht van, ja, dit smaakt naar meer. Ik moest dan wel mijn EP zo noemen. Dacht, denk, ja, dat is natuurlijk wel cool dat het daarmee begint. Ja. En daar ben ik eigenlijk gewoon meer liedjes op gaan schrijven. En gewoon ook echt van, ja, vanuit mijn gevoel van dacht van, oké, het is nou tijd om wat solowerk uit te brengen waar iets rustiger, waar iets meer country Amerikanen is dan bijvoorbeeld Voltage. Ja. En daar is inderdaad Learn to Fly heerlijk. Ja, prachtig. Schrijf je veel voor anderen of toch vooral voor jezelf? Nee, vooral voor mezelf en de band. Ja. Daar vind ik het fijnst. Ik vind het dan wel lastig of zo om liedjes af te geven die je zelf geschreven hebt. Maar misschien is er nog iets wat ik moet... proces. Je bent nog jong, toch? Ja, nee. Bent nog een jong kerel, zeggen wij hier. Ja, welk ga je doen? Nou, ik ga een nieuwe doen. Okay. Dus dan heb ik EP gedaan, cover en nieuw, zoals mensen vanavond is goed. Ik ben er altijd voor. Ja, Old Friend heet het liedje. Dave Vermeulen. I said it with pain. Maybe bye, but it's all the same. It's been years now since we met. But anyhow, I lost a friend. Farewell, 'cause that's the truth. Like a bombshell, I blew up us two. It's in Jesus, it won't give us hope. It'll give the courage to stand alone. Thank you, old friend, and bless your heart. Let's not pretend and leave the scars. We have the cherries apart of us being friends. We made magic until the end. We grew up together until we were grown men. We saw a world together that we didn't understand. And it leads us to everything we ever hope. That what leaves us on the side of the road. Thank you, old friend, and bless your heart. Let's not pretend and leave the scar. We have the cherries apart of us being friends. We made magic until the end. Yeah, good.
shattered with pain. Maybe bye-bye, but it's all the same. It's been years now since we met. But anyhow, I lost a friend. Thank you, old friend, and bless your heart. Let's not pretend and leave the scar. We have the cherries apart of us being friends. We made magic until the end. We made magic until the end. We made magic until the end. Wauw. Ik wist wel dat het tof was om jou als gast te hebben. En bij wijze. Dankjewel. Learn to Fly, dames en heren. EP is uit. Succes vanavond, de scooters. Dankjewel, dankjewel. Tot de volgende keer. Ik ga nog heel snel even naar de bar. Maar Regina, dank u wel voor de vlog alvast. Ja. Is alle beelden sketten? Ja. Ik wil nog even wat leuks vertellen. Heel kwart. Nou, ik ken heel goed mijn Celine van Noorderwien, Miss Noorderwien. En we gaan dit weekend de Riverdance oefenen. Dus als toen weer een eerste band had, dan komt ze en dan doen we het. You got a deal. Ik doe het nog even achter de bar. Want ik moet hem missen even. Dank je wel. Krijgt hij hem? Kom vooral nog eens wedden. Zeker. Ben je de plan voor het weekend, los van Doornskes oefening? Ja, ik ga te bolen met het werk. En ik moet uitstuderen, dus ik moet even mijn best doen. En doe nog plan? Morgen gaan we naar de finale van Grains daar. Finale Miss Beauty van Grains. En snijden hebben we ook nog een activiteit. Dat is de Nobel Run in Almere. Daar zoomen we ook net daar. Drok thuis. Ja, zeker. Ik bedank je hem en ik de fotograaf Martijn. Dank u wel voor je komst. Dames en heren, applaus voor iedereen hier. En dit is nog weer live. Hoi. Dank u wel. Top. Wauw. Zo, ik heb lekker alles verteld.